voorbij de lijn van 15 meter. Maar ook daar zullen we heel ver moeten. Middenschip opent met 18 meter 39 en dat is belangrijk wat betreft top 8 notering. Want zoals ik al zei, na 2 rondes vallen van de 23 vallen blijven dus nog 8 over, 15 vallen af. Nicky Kamper, die komt niet lekker met een insprong, dan wil het klimmen ook niet. En dan gaat alles eigenlijk mis. Maar Nicky sprong in de 8e ronde, wist een dusdanige afstand neer te zetten, had ze zelf dus ook niet verwacht, dat uiteindelijk genoeg zou zijn voor de finale. En vandaar dat Nicky Kamper hier dus heel verrassend in de finale staat. Niemand die eigenlijk op Hanneke Wester, zij wist die niet herhalen bij de meisjes. Van 14 meter. Goeie Joen, van harte welkom vanuit een prachtig mooi het Heidenskip werd de 34e editie van de Nederlandse Philip Manifestatie plakvindt. En het belooft een hele spectaculaire editie te worden, want nog neer wie het deelnemersveld in de finale Zagrut. Hoe kan dat? Nou ja, normaal sprutsen had je in wedstrijd 48 leppers maximaal. Maar hier konden alle leppers haar in een midjes plaatsen voor de finale, toch een bepaalde drompelafstand te halen. En er waren een hele protte goede leppers, want ik neem maar even het voorbeeld. Mijn naam is trouwens Freek Wijma. Ik zit together met Hendrik Murkhaastra, jou hier doorheen te begeleiden. Wils wij sjoggen naar al de tweede deelnemer bij de senioren, Mike Baks. Ja, die seniorengroep die zal ik even als voorbeeld stellen. Er waren van een beetje maar liefst 23 senioren die het oer de 8 meter liepen. En dan mag je meedoen in de finale. Ja, dat is een hele grote groep. Nou, die mag in elk geval 2 finale rondes meedoen. Want daarna vindt er een selectieplak en dan gaat alleen nog de top 8 van de senioren terug. En in alle andere categorieën gaat dan de top 4 terug. Die mag je dan nog 2 keer liepen. Wilst hier Jurre de Jong zijn eerste sprong in de finale Charlotte. Die topgroep mag dus nog 2 keer finale springen. En dan Hendrik Murk, ja, dan zullen we zien wat de verskate NWM-titels pakken kennen. Ja, zeker Frederik. Het belooft een lange, mooie Philip te worden. De omstandigheden zijn natuurlijk perfect. Dit zit er hier ook mooi uit. Hè. Sanne, Boustra, keurige sprong. En dan, ja, door die hele grutte seniorengroep zal het even worden. Maar uiteindelijk ik een mooie schifting om de 2 rondes te zien waar welke beste 8 bloedroer. En die mag dan echt om de NFM-titel 2022 strijden gaan. Van de mensen was er zo, dus al kloft een meisje hier op een Philipbeeld. Hij zit gewoon helemaal vol. En ik joen, het stroomt weer massaal vol. Dus wat dat betreft schitterende entourage hier in het Heidenskip. Nou ja, we hebben vanmiddag natuurlijk in Friesland prachtige scootjeszielerij zien. Een hele protomeesting had daar natuurlijk een gala voorstelling gehad bij alles erop en eraan. Mocht je nou denken van, goh, we gaan nog wel even wat tijd door. Er is nog plak in het Heidenskip. Je kan je samen daar rijden en aansluiten. En wil je het lever tussen, nou dan blijven we lekker voor de stream zitten. Want als het goed is, dan kunnen wij Joen precies bij jou brengen hoe het hier verder verrent. Even een eerste tussenstand, want we springen in de categorie Famkes. Daarin gaat op dit stuit onder de leiding Nikita van Dijk met 33. Op de middelste batten ben we uiteindelijk met de categorie jongens, 8 stuks. Daar hier Jurre de Jong die schrik 1550. Dat is 1 centimeter minder als Karsten Klarenbeek. En op de vierste batten zeggen we correct de landing van Daan de Vries. Maar in die categorie gaat onder leiding van nota Minne Smit van Weensum. Hij leepte 1839 en is op dit stuit de vierste senior. Nou, dan staan er intussen nog weer 2 kansen klaar, Hendrik Murk, hè? Ja, zeker. En wat dat betreft hebben we natuurlijk al een paar wedstrijden in de hand dit hier hebben. Onder de Twakamp, toen de over de 21 meter liept waren. Ja. We hebben een wedstrijd hier in juni, maar 26 meter sprongen. Dus we beginnen er toen ik wel vanuit dat het wat dat betreft weer heven zal hier.
Harmen Bogaert, die giet kopje onder op de middelste baan bij de jongens. En hier bij de vrouwen zien we de Berbe de Vries. En dat kent toch een outsider wezen. Berbe zit prachtig in de start. En maakt het een hele degelijke eerste sprong. Verkeerd neerdoen. Voorlopig de vierste, want ze gaat verder als het blauwe baltje wat hij leidt. En dat blauwe baltje dat zal dan jaren bij de afstand van Sanne Boustra, die we niet eens correct zeggen. Trekje 72. Hier die. Ja, de categorie famkes en vrouwen, daar springen precies 8 liepsters. Want daar wie het van de meesten toch een tour om de drompel te hellen. Want de drompel bij de vrouwen bij links wie dit hier voor het eerst 15 meter. Nou, daar ben maar een pero Hennekamp, Marit van der Wal, Tessa Kramer. Nou, dat ben ik de meesten bij het van verwachtje. En dat is dus onvuld met mensen die het heeg in een fietje sprong. Hetzelfde hield ook bij de famkes. De famkes moesten dit hier voor het eerst richting de 14 meter. Nou, een aantal kent dat. En een aantal zit er vlak onder, dus daar ben ik mooi 8. Bij de jongens moesten ze 16 meter heljen. Nou, daar had ik 8 van binnen maar voen. Maar bij de junioren, ja, daar moesten ze toch al 20 meter springen. Nou, daar zitten we echt op een trekje, 14 deelnemers. Dus Precies. elke keer is weer de discussie, ben uw drompels nog wel heeg genoeg? Ja, nou, dat was nou zo bij de senioren. Die volgend keer in ieder geval een hele meter. Maar dat kan ik zo wijzen dat er een meter bij komt. Dat ze dus nog een meter springen moeten. En het dan eventueel onvullen. Maar de heegste 8 meters mochten er dan weer 16 wijzen. En dat liep het een hele wieze beslissing. Dat is natuurlijk iets voor de na-evaluatie. Net dat wij het net gezellig binnen, dat er getraind wordt, deelnemers binnen, maar je wil ik wat tempo in de wedstrijd houden, je wil een beetje gelijktijdig, maar de trainers kan eens nu komen. En dat wordt Joen een uitdaging, dit wordt zo maar zeggen. In de start, prima gesprongen. Ik denk dat ze wel in de top 3 komt. Maar het is afwachten wat de rest gaat doen, want de top... Uitslagen komen hier nog net helemaal binnen, maar dat is even iets technisch, dat zal wel komen. We hebben winnende sprong en ik ben net jongen, dus wat dat betreft zullen we op de middelste batten naar Erwin Leverts samen. Erwin Leverts is geweldig bezig dit hier bij de jongens. 5 keer wist hij dit hier alle wedstrijden te winnen in Friesland. In zijn PR had hij inmiddels onscherp naar 20 meter 59. Erwin Leverts dus. Beetje leeg in die polstok, dan kun je wat te rapen hoor en ja, dan zit die topsprong direct net in. Wat dat betreft een beetje mislukte eerste sprong, maar goed, ik voor hem het is even oud-aafste natuurlijk. Wat kende hij zijn finale. Hij springt in de pompenbleidertrui, dat betekent dat hij de leider is in Friesland in het Friese ROC Friese Poort klassement. Of dat is inmiddels net meer weer natuurlijk, want we hebben al lang een oorsponsor. Maar in ieder geval de leider van het klassement. Een ouderwetse, echte NWM waarbij alles mogelijk is. We niet zitten te dingen in het ouwen met QR-codes. Maar de senioren is dit inmiddels geleerd, volgens mij achter op de batten. Frederik Kramer, dit hier toch ik goed op dreef. Ik en Lepper met we echt rekening mee houden met de jongen. Man die het eerst concentreerde zich op die top 8 notering, zodat hij in ieder geval poging 3 en 4 ik maatje zal. En bij de vrouwen, daar zien we nou Hilkje Hoekstra en die verraste je het vriend en vijand. Zij verbeteren haar persoonlijke komen, 1 meter 10, bracht het op 3 meter 76. En dat weer natuurlijk hele serieuze afstand. En die Hilkje zit nou weer mooi in de stok, giet wat briek, beetje naar links, maar op zich. Ja, en op de vierste bad Freer Kramer. En die zet er voortdurend de vierste afstand. De handjes kennen op elkaar. Want Freer Kramer die breekt hier de wedstrijd hier. Van een midje plaatste hij zich met speelsgemak. 18-14 noteerde hij weer voor dadelijks clear. Maar je gaat er een stuk verder. Ja, het is voor hem een thuiswedstrijd. Hij is in vorm, is wat letter instroom dit seizoen. Want hij moest natuurlijk komen uit de tweede klasse wijfelien. Hier had er mist vanwege stage, het klassement net goed. Maar nou komt hij een stuk verder en zet hij voet de zaken even op scherp. De eerste 90 meter sprong is een feit. Freer Kramer, 90 meter en 5 centimeter. Nou, dat begint er natuurlijk echt op te liedje. Jochetje meter 5, prachtig.
En ik sprong van de zegen. Er zit nog volle meer in. Maar het is wel lekker als de eerste sprong. Zijn afstand 11 zegt, dat is al een beetje misschien met diezelfde denkt. Nou, top 8. Dat zult die joggetje nog 5 toch wel goed gaan afverwijzen. Dan kan er heel wat gebeuren. Maar die jongens. Ook Jan Jilderda. Ik heb een jongeman die ook rustelijk in vorm is. En Sjurres, die gaat hier een heel lijn over het balsje heen, hè? Ja. Ja, dat balsje, dat leidt op 1551. Daar zijn 2 jongens die het vervolgens 1550 leert hebben. En dit gaat roem over de 16 meter vermoedelijk. Ja. Dus ook daar is de wedstrijd Iepenbrutsen. En Hilde van der Wij bij de Famkes. Oeh, en die zit heel dicht in het derde punt aan. Maar die begint met een wiertsprong. Ja, dat is toch een risicootje, want ja, op papier hebben we alle keer 4 finale sprongen. Alleen dat geldt natuurlijk alleen nog voor de top. Ja. Dus je matte in die eerste 2 sprongen wel even wat snel hè? Klopt. Want anders is het einde wedstrijd. Dat is ook het aardige van die NMM, dat ze die regel en ik zo het liever in de riem brachten. Hè. Ik wil een beetje om de gelukzoekers die het zoveel risico namen dat er gewoon nog griezelig soort werpers en die hebben dus de wettergang zijn hebben van nou we moeten er even een soort van tussenskifting in. Hè. Dit eerst maar eens de boel halveren. En dat betekent dus de beste fjouwer, famkes, jongens, vrouwen en junioren die gaan terug en de beste 8 senioren. Ja. Zodat je ik weer een wedstrijd in een wedstrijd hè. Dat is een hele succesvolle formule bleken. Absoluut. Ik kan me nog even melden dat ook Jan Jilderda 16 meter 75 noteerde bij de jongens. En daarmee gaat hij riant onder leiding voorlopig. Ja, mooie afstand. Maar ik denk net dat het genoeg is voor de eindwinning. Want de meeste van die jongens hebben persoonlijke records die 4 boven de centimeter lezen. Ja, wat leuk is wel, Frederik, we zijn al verder dan vorig jaar. Toen Germ Terpstra won, maar zegt je 24. Ja, dat is weer. Nou, daar zeggen we Wijnand van Ingen namens de Polsbond Holland in actie. Hij gaat een heel eind uit koers. Ja, en dan kun je net een 4 afstand noteren. Hanneke West het zometeen bij de Famkes. Ik weet niet of het eerste gaat, waarschijnlijk eerst de middelste batten zetten zijn. Veran Houdijk, ik een leper van de Polsbond Holland. Ja, klimt mooi, hè, klimt makkelijk. Maar de stok werkt het net mooi en dan bedankt het Veran in het wetter. Maar je kon wel zien dat dit mansjes binnen die het leper kennen. Hanneke Westertan, ja toch wel de torenhoge favorieten. Torenhoge favorieten bij de Famkes natuurlijk. Nederlandse record wist je dit hier al om te scherp in. Oeh! Iets heel erg vier uit koers. En toch nog een redelijk 4e afsprong. Klopt. Ja, dit Famke die had wat snelheden, die gaat echt viraal. Die had kwartelin een Nederlands Famkesrecordsprong van 1628. Dat filmpje is op Facebook bedarren. Ja. En dat is intussen al meer dan 240.000 keer bezongen. Dat is waarschijnlijk in Amerika ergens op een site al aan. Ja. Die gaat viraal. Ik zou voor iedereen het 10 eurocent vrij. Dan kan je haast het vierlepen als professie beschenken. Dat zijn wel hele leuke dingen natuurlijk. Ja. En het jou toch ik hoor dat mensen, ja, sokken sprongen hè, niet zo sensationeel is, zo mooi binnen, ze 4 binnen. Meesten shit denken we ook graag nog. Als je er wel of net verstand van 4 hebt, maar dan zou je denken, hè, dat wordt in China bezoeken, dat wordt in Amerika bezoeken. Ja, dat is all onvoorstelbaar. over the world. In alle landen is het elke rariteit en men denkt van nou dit kind, waar Precies. ben die mensen mee Je bezig? hebt dit betaald. Ja. Ja, mooi beeldje even van hoeveel publiek er zit. Want ze zitten hier haast bij u in de commentaarpositie. Dus mocht je straks denken van, hé, Frederik en Hendrik binnen het middelwoord, dan kan dat best kloppen. Dan is het gewoon willekeurig publiek die het we hebben de show genomen. Dat kan alleen met 4 Maar zolang het, wij er zitten, houden wij de microfoon stevig beet. En zijn wij muziek hier mooi verslag te jou van deze ongetwijfeld hele mooie 4 want de ambiance, de sfeer, het is allemaal perfect. Dan zien we hier Rian Baas, de man die in bloedvorm is. De beste seizoenprestatie van alle senioren. 21 meter 95 beste meisjes. Ja, dus de INA-4 sprong in makken. Eermakken, dat is waanzinnig. Hier hebben we Demi Grootheden. En dan zijn we bij de Famkes Utrecht in de eerste ronde. Dit is de eerste
dame. Dus we zijn begonnen met de vrouw en Demi begint met een wiertpak. Kunnen we nog melden dat Hanneke Westerkamp toch een afstand van 13,70 meter. En ik moet zeggen, de techniek liet mij een beetje in de steek qua internet. Dus we moeten het maar de hand maar even bijhouden. Ja. Dan is dit Jonathan Timmerarens. En ook die gaat te wetter in zijn eerste finale sprong. Ja, die jongen had toch een persoonlijk record van 18,32. Ja, daar maakt niks om. Alleen nog beziek je maar eens terug toe gaan, hè? We gaan even de laatste tussenstand bij de Famkes Jan. De beste vrouwen in de stroog straks naar de tweede ronde. Dan moeten we nog even zien wie er een tweede en vierde sprongmaatje met. Op dit moment luidt vierde Gemma van Oosterom, 3,59. Het luidt dicht bij elkaar. Hanneke Wester luidt tweede, 3,70 meter. Sanne Boustra luidt tweede, 3,72. En Berber de Vries, zij luidt op dit stuit onkop maar een mooie 4 meter fjouwer. Een goede eerste ronde daar, mooie mooi te beginnen. En we zullen zien hoe dat zich straks uitbreiden gaat. Bij de senioren zeggen we Rian Baas dus en gaan we verder met goed oud Theo van Koten. Wil we je sjuggen naar Sigrid Bokma. Daar ik een dame die een PR van Santje 08 achter haar naam heeft. Dit hier ik al hoe de 16 meter hebt. Dus ja, Sigrid heeft dit hier nog net een griezelig soort wedstrijden won. Maar is volley dit op zulke wedstrijden vaak er in één keer weer steen kan. En daar ben we wat dat betreft wel benijd naar. Ja. Sprong 16,31 vorige week is op Oude Wazie in Burgum. Dus krijg op tijd in vorm, zoals je ze kennen. En hier dus. En Theo van Koten. Ja. Good old Theo van Koten. Tot zijn grote verrassing leefde hij als zo'n 40-jarige familie samen over die 18 meter. Ja, ja. En hij liet het best zien, hè? Ja, hoe ouder hoe gekker zijn ze wel, maar dit is natuurlijk wel knap, hè? Ik bedoel, Frederik, wij hebben vroeger ik niet, maar toen bestier Theo van Koten dat, toen liep hij ook al. Wij willen al heel lang stoppen. Ja. En dat is maar goed ik. Maar Theo liep nog steeds terug. En ja, op niveau, dat kunnen we toch rustig stellen. Sigrid Bokma dus. Nou, 18,31 hè, van Theo van Koten. 18,31 Theo van Koten. Dus nog beter dan van de medje. Ja, hele mooie sprong. Afstand van een baas bloeitje hem nog even schuldig. En hier zien we nu. Wis Broekstra. Ja. In een leiderstrui. Wis Broekstra, wat doet Wis Broekstra in zijn eerste poging? Nou, al wat uit koers. Ja, in die polstak een heel mooi set en ik vier u te gaan. Dat ken al wel, maar als je er dan net helemaal goed in komt, dan ga je gauw uit koers en dat badden. Dus dan is de sprong eigenlijk al wat mislukt. Maar goed, ik wist het. We moeten sowieso nog een keer. Dan moeten we het checken laten. En dan hopen we natuurlijk dat we de beste junior die op dit stuit Friesland heeft, dat hij natuurlijk teruggiet. Ik naar de laatste ronde. De laatste 2 sprongen. Dat er dan ik die nog maatje mooi. Dat Theo van Koten zeggen we straks bij de senioren Thomas van Midden. Maar eerst hier Femke Brouwer. Ja, dat is een dame die dit seizoen behoorlijk onder doorklappen. Die hebben de gevestigde orde. Haar persoonlijk record al opgerekt had naar 15,46 meter. Ja, netjes. En daar zit nog behoorlijk wat rek in. Want het is een lange dame. Mooie inzwaai. En als die de pols een heel beetje starig gerodeerde punt komt, dan zit die 16 meter de aanstek wel eens een keer onder komen. Ja, wij sprongen voor 15 heel 16 meter. Dan doe je natuurlijk mooi. En wat een keertje weinig hoor. Wat een keertje weinig hoor. Daar weet hij al haast. Thomas van Midden. Een mooie sprong. Ja. De senioren beginnen er al echt om te liepen. Voordeel natuurlijk van een NWM-finale is dat de liepers alle jaar al 1, 2 of 3 keer liept hebben vanmiddag. Ze kennen de omstandigheden, ze weten wat er mogelijk is. Ze hebben als het ware een goede warming-up hand en kunnen dan nou beginnen met de grande finale en met het dan gebeuren.
Maar soms, en dat is ik het vrede van jullie hebben, een topsprong en een wiertsprong, dat lijkt echt heel dicht bij elkaar. En dat zeggen we bijvoorbeeld aan die Femke Brouwer. Ja, Want als Soks rjocht trok hier, ja, dan is het die dan 16, hebben we die 16 al, hè? Absoluut. Dus ik hoop dat ze het ontwaart om in haar tweede poging die pols daar ook ongeveer te krijgen. Want je markeerde eigenlijk niks hoor. Ja, dan heb ik een lietsbietje geluk nodig. Op de middelste batten dan. Peter Faber had ik het woordje. Als je een blonde heer. Arend Veenstra. Oh, Ook excuus. een talentvolle jongeman uit Struzem. Hij is de tweede junior die in actie komt. Nee, Wisse Broekstra. Wisse Broekstra die kon nog 15 meter 84 noteren. Eind het koers. Ja, en die 9 meter nieuwtje van Thomas van Midden. Dat is natuurlijk een heel aardige afstand bij de senioren. Hier is Rubina, 14 meter 82. Dit zijn neer te zetten. Ja, dat is natuurlijk perfect. En ook een hele goede timing. Want als dat in een wendeltje dat gaan doen, krijg je ook zo'n driehoekje natuurlijk. Ja, en voor de mensen die voor het eerst Joggetje meter joggetje noteer ik nog van Thomas van Midden. Ja. En zijn we weer Hier bij- is Wiebenga. Oeh. Die ziet even nog maar heen en waar maak ik het zandbed uitrennen. Want ja, de harkers die willen graag net continu het hele bed doen. Harkje die vregen de leppers om even een bepaald paadje. Zo, Nou. zo. Oei. meesters. Daniel Kluistra. Spektakel. Het Ja. is dat er zijn in het koers gaat, maar daar ziet ik alweer een mooi prototroeiing in die stok. Maar dat blijft toch een van de meest moeilijke facetten van het vierleppen. Om die pols rjocht naar de andere kant te krijgen. Want dan heb je maximaal rendement. Elke aanwijking kost centimeters. En soms decimeters. En soms meters. Ja, en de stokken worden natuurlijk aardig op scherp zetten. Op de middelste batten sjuggen we Riemer Dirk Krol. Van de week Ekenburg hem goed op dreef. En dat hij dat voortzetten kan. Mooi PR van 18 meter 70. En ik heeft plaatste hem vanmiddag makkelijk voor deze finale. Maar nee, die oorheen is vol heel erg opzien. Ja, als ik het zei zo mooi, Jan Boerenfluitjes. Zeg van, ach, het is mooi waar, de bult zit gezellig vol. Ik kom er om meesken. Nee, krijg eens weer de focus en dan niet helemaal bij Riemer Dirk Krol. Of hij heeft eigenlijk gewoon vies te vallen. Want hij kwam net eerst in de buurt van de derde punt. Nee. Nou, als we toch eentje voor zichzelf. Van Kastelein is dan de volgende bij junior. Hij wist zich van de achtergrond al plaatsen. Dus in de ochtend beginnen en wist meteen. Nou, Bij de vrouwen hebben we in ieder geval met Iris Wiebinga 11,96 een afstand op papier. Net rijden weer sprongen. Maar goed, we worden natuurlijk beduidend verder. Ik met sinds Kimberly Slootjes. Ik vond het wel even een interessant gezicht. Hoe zij de polstok zetten. Want die zetten ze echt, Frederik, een enorm stikkend met erin. ja. En 4 uur koers. Dus ja, dat ze nou de macht heeft om een moderne punt te krijgen. Want dat zou er wel eens een hele mooie sprongetje te kennen. Sure, atletische, snelle oren. Ja, niet makkelijk. En dan ben je gauw aan foot natuurlijk. Omdat je die polstok zo vier tegen En roem oer het baltje heen, hè. En dat baltje wat er leidt, dat blauwe baltje, dat is van de Famkes. Zij springt hier bij de vrouwen, dus zij is in elk geval daarna een leidster bij de vrouwen. Julia van Eyck, ook zij wist de finale te halen. Volgens mij de bereid. En dan staan er weer een paar polsen kleer. Twan Kastelein. Ja, dat liep eerst wel aardig, maar die krijgt hem echt net oer het derde punt. Ja, er zit vanzelfs spanning op bij de leppers, want ja, je bent er dan wel eindelijk in de grote finale ronde in de jong. Maar
er komt nog een toetje achterom en daar zit je dus nog net in. Dus er moet presteerd worden. Nart Brandsma. Wat ken Nart Brandsma? Hij is titelverdediger. Ja. En hij... Nart. Ja, hij zet je voorlopig de eerste afstanddel en mij een verre van perfecte sprong mag zeggen. Het ging je net recht, het ging je wat hakkeljend. Ja, Nart Brandsma had natuurlijk ook een schopje eruit west met een hele vervelende leesblessure. Precies. Maar van een beetje plaatste hij hem. Ja. Maar nou, toch speelsgemak 1849. Klopt. En daar gaat hij nou roemel in, hè? 19 meter 63. Ja, en keurig. dan zijn we richting 20 meter aan het lopen. En dan kunnen we echt spreken van een wedstrijd. Ja, want er wordt vervelend. Ik heb vanmiddag met Nart praten door de liesblessure. Hij is er dus nog wel. Hij had het wel met een skofke heel rustig onder. En hij zei, nou op safe, mijn plaatsen van de finale. En dan zei ik was die titel zo goed mogelijk verdedigen kan. Dus dan gaan alle rem los. Nou, dat zie ik wel met deze sprong. Hij holt hem absoluut net in. Maar ja, je moet gewoon eigenlijk in het Philips-seizoen fit blijven. Want dat je een keer blessure hebt, is het seizoen te kwartvredig. Hè? Ja. Ja, jongen, je hebt nou geen tijd voor blessures. Nee. Je kan het herstellen, want het is de ene topwedstrijd in oren. Precies. Ik bedoel, hoe 14 dagen zitten we al op het FK in wezen? Ja, daar word je direct staan. Dus Nou dan denk ja, je, daar moet je nou gekwalificeerd hebben. Want anders dan wordt het hem niet meer. Nee, zo simpel is het eigenlijk. Bij de vrouwen, Julia van Eyck. Ja, En ook die komt bij lange nee net oer het derde punt. nee. Julia van Eyck, een van de truien van Eyckjes die van de media in actie komt. Want we hebben bij de junioren Ruben van Eyck, bij de senioren hebben we Lucas van Eyck en bij de vrouwen dus Julia van Eyck. En hier is Peter Faber. Peter Faber, ja, die had 7 gekregen in Burgum. Een prachtig nieuw persoonlijk record van maar liefst 1894. Dus dat is wel de man die op papier in vorm is. Maar Ja, hij dan zeker nou weten. natuurlijk fieste hut naar de andere kant. En hier krijgen we Bouke de Jong. Dit vermits je Ja. eigenlijk heel veel. Mr. Sjen! Ja, dus. Dat is een prachtige sprong. Ja, Die Bouke, komt echt bij het baltje, hè? die had dit hier dat lucht. Ik zie wel wat dat betreft kan vier hebben. Het wil natuurlijk altijd liepen niet heel leuk mooi komen, hoor. Van de eerste op de 20 meter, hè? Ja, 20 maar- meter te zien. En dat ding geen uitschieters meer. Want hij springt nou net hoe die jochentje 63 van zijn Nou, vierde. hij komt aardig in de... Ja, nee, het is Ik dacht er iets voor, maar goed. Het is juist maar het gemak weer mooi. En dat er dan lang net die top te pakken heeft. Ja, die dikke 20 meter zit er hier voor Bouke de Jong zeker weer in. En zo begint die wedstrijd er lekker los te komen bij de senioren. Nieuwentje San 30, Bouke de Jong. Ja, Met stip op 2. ja mooi hè. Dat is heel netjes. Ja. Nou, bij de vrouwen. Daar staat klaar. Marit van der Wal, die springt hier vanzelfs een thuiswedstrijd. Zij is de titelverdedigster bij de vrouwen. Lept de vleindier oer de 16 meter. Ik denk dat dit hier echt zeker nodig is om die titel te prolongeren. Nou, ze sprong hier op deze score, is 29 juni, Santje 27 hè, deze battie ja. tijdens de wedstrijd. Nog steeds de beste seizoenprestatie van dit hier. Ja. En ik moet zeggen, vanmiddag hier sprongje even plaatsen van de finale. Maar 12 vingers in de neus op die 15 meter. Wie wil de tweede ronde trouwens? Want de eerste ronde hellen ze Oh. de 15 net. Oké. Maar de tweede ronde weer in één keer boem, vlekkeloos Ja. klaar. Precies. Dus ja, we zijn benieuwd. Het is Ja. Waddentoren een hoge favoriete, maar ja, dat is eigenlijk maar het altijd, denk ik. Kan zij direct de wedstrijd inbreken. Marit Ja. van der Wal, ja, Oh, die jongens. had hem voor te pakken, hè. En dit wordt Zo. even de trend. Jongen, nou de druk is bij haar van de ketel. Een big smile, de handen loopt in. En terecht. Want Ja. zij kan heerlijk deze jongen inbreken. Ze is eigenlijk al wist van de laatste fjouwer met deze sprong. En Ondanks dit dat is ze Michiel zitten, Zielstra bij de junioren. En wat doet hij? Mooi, Joris, mooi. ik mij aanstaande fieste. Ja, de wedstrijd hier op het Heidenskip is definitief ongebrutst. Want daar wordt door Theo Hopma. Good old Theo Ja. Hopma. Ken die hier voor het dadelijks? Nee, nog net. Nou, de meesten op eerste riegen die kennen even om een handdoekje. Een lekker bommetje, gratis en voor niks van Theo Hopma. De routinier die het hem toch weer wist te plaatsen, Nieuwert.
Ja. Theo op Mike zit even te zien. Ja, 1866 van een beetje. Dat, nou. Nee, heel netjes. En maar het van de Wal zegt je 24 en dan komen we aardig in de buurt. Dat is al verder als haar winnen de afstand van Ja, Vlijden dan zegt je nog rijden, precies. Dus die let even zien wat zij van doel is. Ja, die vorm is fantastisch. Maar ja, Tessa Kramer, dat ging voor mij heel lekker makkelijk. Dus wat dat betreft, hopelijk houdt hij de druk er ik wat op. Kwam dit hier natuurlijk altijd 16 meter 74. Dat bent toch fantastische afstand. En wat dat betreft, het vooral is lepen is ik qua niveau enorm omheen hier in de laatste tijd. En er zijn meerdere kanshebbers. En op het Friese kamp hebben we met Tessa en Marit natuurlijk twee ijzersterke kanonnen. Ja, en laten we net vergeten, die beide vrouwen die ben ik in een heerlijke strijd om die Friese leiderstrui aan het vechten. Er zit maar een dikke 20 centimeter tussen. Tessa hier hem waarom van overen op Marit. Marit had hem weer ompakt, maar dat is eigenlijk per wedstrijd storkenwissel in. Ja. En dat is natuurlijk voor de competitie bijzonder aantrekkelijk. Tessa, wie trouwens NWM-winnaar is 2018, dus die weet wat het is om je te winnen. Ja. En dat weer toen een grote verrassing. Ja, absoluut. Beste oren, maar wat het brik in de stok. Nou, ze mat het rennen litten, de eerste sprong. Ken nog, maar goed, dan weet je ook dat je nog één sprong hebt om die top 4 te halen. Klopt. Wat dat betreft, de 1453 van Kimberly Slootjes weer natuurlijk keurig. De 1624 van Marit weer prima. Maar verder is weer een heel matig gebeuren. Zo het weer sprongen. Hier is Wiebinga 1196 en Tessa Kramer komt hier tot een voor Hadwan hele matige afstand. Ja, tredje 80. Ja. Stiert ze voorlopig nog redden mij trouwens. Ja, dat ik. Dus dat... Maar dat zal net genoeg wezen. Dat zien we net zo vaak meer, een weigering. Nee. Dat zie je eigenlijk nooit meer. Vroeger, heel vroeger gebeurde dat regelmatig, maar toen weer ik nog in tijdslimiet. Je moet nou binnen die 2 hele minuutjes sprong maken. Hè. Toen ben er gewoon bij die wegen en vaker en dat ze sprong. Precies. Ja, dit is ik een benaaien scherigen, want Jan Terenauta. Sure. Wat ken Jan Terenauta? Ho, ho, ho. Ai, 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 het is schande dat er zo'n einde koers gaat. Jongen, jongen. Maar wat klimt er weer makkelijk? O ja, nou giet er wel, maar die jongen is zo matig dat er hem lang net onder de punt kreeg. Jan Terenauta. Ja, natuurlijk geef ik richting 21 meter. Voor de liefhebbers had jou via de PB Holland naar de wedstrijdlijst tikken, dan kun je de uitslagen bijhouden. En het aardige daarvan is dat als je op de afstand drukken, die het sprong is, zit er nou een berekening in van wat jouw sprong hier, als jouw ruggang weer. Is dat zo? En dan heb je soms hele interessante getallen. Ja. We zullen even zien in het geval van Jan Terenauta, maar de eerste afstand er even bij. Wat hier Jan Terenauta. Oh, ik zie een 0-2 staan. Dat zou betekenen dat hij boeten de sector kan zelfs. Dat is wel dreig. En dat is natuurlijk bijzonder sneu. Ja. Hij weer wel 4. Daarom, en dan moet je, ja. Ze zitten met jou vrees dat het reglement wel klopt, want hij springt wel zeker op dit moment zich dik en dik in de top 8. En die is ja, verder. maar het is boetende sector. En daar binnen nog regels voor. Ja. En boetende sector, dat betekent te 4 uit de midden van de batterij. En dan zei het wedstrijdreglement, dan meten wij uw sprong niet meer op. Wilst hij zo heeg ziet en toch nog zo 4 kwam, dat is sneu. Ja. De Nederlandse recordhouder Jacco de Groot, 22 meter 21. Ja. En dat is alweer even lief, beste meisjes. Het weer in Zegveld, weet ik zo uit te hollen. En het weer op 12 augustus 2000 zandje, dus alweer 4 te bek. Maar hij kent nog steeds, hè, deze Jacco de Groot. En die had die polstok, ik wist zo onvoorstelbaar 4 in het wetter zetten. Heel 4 uit de hand. Ek deze man had trouwens een schopje van dit seizoen missen vanwege een koetblessure. Precies. Maar hij is weer op het paard waarom. Mooi in de stad. En dit gaat nog wat te hut. Maar het is al te zien hoe makkelijk hij richting die 9 meter tippelt. Maar dit is nog net het beste wat we zien hebben van Jacco. Dat hebben we nog even te goeden. Ja.
Op de middelste batten, een thuislepper Rutger Haanstra, die had een heel groot part van het seizoen missen matten vanwege stage in Ierland. En die gaat hier heel goed, hè? Oh. Ja. Die gaat hier het baltje voorbij. Ja, En dat baltje, dat leidt op 18 jongetje van Michiel Zielstra. ja, een hele dikke 18 meter notering richting de 1830 dacht ik zo'n beetje. Ja, mooi. Ja, want Rutger, laten we dat net vergeten, die had een heel stuk van het seizoen mis. Ja. Die had pas al een weken zijn klassement volsprong met zo'n laastand. Van Weesem. En hij maakt nou beziekje om nog bij die beste achter te komen, zodat hij op eerste klasniveau in wezen maakt Ja. tegen mij. Nou, hij mij nog een dikke 12 meter afschreeuwen straks. Sure. Had verder alle keer dikke centimeters. Ja, dan worden deze 18 meter wel verbruiken. Maar goed, deze Ja. telt net mooi voor het Nee. klassement. Maar dat de farm er weer aan zit te komen, Ja. dat is helder. Absoluut. Want hij is ik Fries junior recordhouder, hè? Ja. 2054 dacht ik. Op het NK in Burgum lept. Ja, voor de heer 2053, Frederik. 43. Nou. Ja. Ja, en dan leidt de eerste batte hier het dichtst bij jou even stil. Want 8 famkes en 8 vrouwen, die ben klaar. Maar we gaan natuurlijk een pale junioren en nog volle meer senioren. En die gaan alle gerecht om echt hun eerste ronde even te leppen. Dus richten we ons op de middelste batte bij de junioren. En dan zorgen we naar Douwe Abma. Ik een jongen met een PR van 1897. En op de vierde batte Sietse Bokma. En Sietse Bokma is de enige topklasser zonder dijtitel. Maar die pakte wel met een persoonlijke carrière Ja, 21 tredje de vierde sprong binnen het Twakamp. Zijn de precies. Hollanders. En de eerste 21 meter sprong in Friesland, hè? Dat bedoel ik. Ja, Dus heel bijzonder. Ken Sietse Bokma dat nog een keer? Sietse Nou, word Bokma. gretig, word gretig. Het is een beetje wild. ja, het is heel maar het wild. is wel weer 4, hè? Ja, het is wel 4. Daar Het gaat het is uiteindelijk wel weer om. 4 en vrij gemakkelijk en absoluut nog net foutleers. Nee, Dus nee, hij als- kwam ik net lekker in de stad, hè? Nee, jongen, het is een beetje roeg. Ja, Maar het is toch... Nou, Douwe Abma. Bij de junioren. maar u krijgt toch wat op de afstand van Rutger Haanstra verzegen. Want hij die is beduidend verder dan 18 meter jochentje. Maar hij sprong 18 meter zegtje. Dus Oh. hij bloedt op 2. Oh, nou En dan Michiel leidt dat Zielstra- baltje misschien net helemaal goed. Nee, maar het is goed. een indicatie, dus het zal hem net aan u lijn, hè, Frederik. Het zal op het baltje lijn, hè, dat kan het missen. Maar goed, eer weer het daar komt. Michiel Zielstra, net dus op dit stuit onderleiding. Met 18 meter jochentje, Rutger Haanstra daarachter met 18 meter zegtje. Maar we beginnen vanuit dat we daar ik nog beduidend verder moeten voor de NWM-titel. Dan geven we toch zeker heel veel in een jochentje meter. En waar weet, misschien komt de magische 20 meter daar. Ik joeg wel op de middelste batten bij de junioren. De Vaski. Nou ja, daar staat wel een kandidaat. Germ Terpstra. Ja, En die wist dit hier al een jongetje 33 te leppen. Hij is denk ik het Aron hier een centimeter of 20 groeit. Kop groter man. ja, wellicht kinder. Maar de spieren bij mij groeit. Want hij leert dat het een lust is. En ja, hoe veel ken het? Sietse Bokma neemt wel degelijk de leiding, hoor dat ik het goed jongen. Hè. 9 meter, zo'n en zonter. En zo komt die 20 meter toch langzaam maar zeker dichterbij. En dat zo mooi. In het begin van de wedstrijd, in de eerste ronde al, dat zijn hele positieve tekenen. En wie weet, Erwin Timmer Arends is zo'n man die dat prima dwang kan. 21 meter 49, dat bent toch baasafstand als PR. Terwijl wij hier de jeugdige Germ Terpstra eerste junior op een battersjugge. Maar we gaan ervan uit dat Erwin Timmer Arends als eerste de stokking giet. Want die is ook geleerd op de seniorenbatten. En daar komt Erwin Timmer Arends al uit te strukken om zo maar te zeggen. Ja, Het hij is toch kan ik een lange 4, hè? zweeffase. Sjurs, ja, echt Ja. op dat baltje, dus echt op die jongetje een hele meter. Ja, de wedstrijd komt er al heel lekker los. En hij ging eigenlijk nog eens een raket naar de Ja. andere kant, dus wordt die 12 slagen meer waar mee. Precies, het lijkt dat ze het op safe doen. Hè?
En die man springen ze vier eigenlijk, ja toch ik puur omdat die polstuk zo ook griezelig vier in het wetter stiet. Germ Terpstra, denk je er weer. Germ Terpstra, maar... Mooi. Dus ja... Toch nog behoorlijk rjocht. Ja. Ik dacht even dat hij verder uit koers ging, maar hij weet dat nog wat te corrigeren. Nou, ik in de buurt van die 18 jongetje. Ja, 18, nee, precies. Nou ja, zeg het maar. Ik Ik denk dat dit een beetje verder is zelfs. ja. En gaat naar 18 meter 27. 18 meter 27 voor Germ Terpstra. En dus had hij nou de leiding bij de junioren. Let we net via de eerste junior. Hè? Verleden die nog bij de jonkjes. Ja. Maar hij mengt zich moeiteloos in die top. Had al verschillende dijtitels achter de naam. En ken de concurrentie om mij een Wisse Broekstra en die man die daar de heegste viool speelde. En we zijn naar de 1977 van Sietsebok, maar de 20 meter komt hij zegt. Erwin Timmerarens, 1981. Geen centimeter van centimeter Zo. die kant uit. Ja, Ja, Minder Jeppers, die binnen natuurlijk net. Dan zit hij net in de finale. Maar wat er nou ik naar hoor zit te komen, meesken, is een en al Philip Smullen, Rico Fay, Isbrand Galema, Bart Helmhout, Rutger Piersma en Anne Galema. Dat is toch een illustratie, hè? Daar kunnen we nog wel wat van verwacht zien. eerst Ricardo Fay. Die heeft van mij een knappe kwalificatie te maken, maar nou wat aan de veilige kant liept. Ja, en mijn veilige sprong, ja, daar kom je er mee. Nee, die denk misschien ik eerst waarschijnlijk bij die beste 8 komen. Maar ik zit even te tellen. 1, 2, 3, 4. Er ben al 6 man, dik hoe die 19 meter. Dus ja, dat springt ik net even met 2 vingers in de neus. Nee. Bij de junioren dan. Steven Dauma, PR van 1832. Ja, toch wel wat verrassend. Joert, mengt hij zich in dat grote geweld. Daar bij de juniorengroep. Hij leepte zelfs Santje Jen 90 van mij. Ja, dat is voor Stefan een baarsprong. Maar nou had Met er risico. de stok correcte 4. En dat betekent dat wij ons even focussen kennen op de man achter hem in de Friese Liederstrui. Nou ja, Isbrand Galema. In de Friese competitie had hij het stokje weer even oornam van zijn broer Anne. Ja. Dat is ik haast weken om weken. Hij eigenlijk leefde nog in een Boedenpost. doorwinning, hè? Jawel. Ja, Maar goed, hij pakt de 4 sprongen in de voorrondes. precies. En Arne die pakt de 4 sprongen in de finale. Ja. En dat was de dijtitels voor mij. Precies. Maar de finale was dan tellen net voor het klassement. Nee. Dus ja, zeg het maar. Op de vretenjoel van de Philip Twakamp trouwde hij je dus in het Heidenskip. Ja. Op de pleats van zijn ouders. Dat is het wurg de pleats wat hij zelf workt. En toen dachten heel veel deppers weer daar natuurlijk uitnodigen van nou, dat kon door de dag wel eens. Maar iedereen weer fris en fruitig en de Friesen won zwaar de Twakamp. Isbrand Galema, zijn eerste Sure. finale sprong. En dit shot er voort heel aardig uit. Hè? Dit shot er bijzonder goed uit. Oh, 20 En meter. ik denk dat Ja, dit ja. de eerste 20 meter is. Geweldig. En dan had je wel een heel lekker begin van de NWM-finale. Ja. Isbrand Galema. Het is al jaren dat hij eer de NWM-titel pakte. Maar hij wil graag op jacht. En 20 meter 56 zelfs. En Ja. Safir had hij dit seizoen nog net west. Nee. Dus hij had het beste bewaren voor Joert hier op het Heidenskip. Ik denk echt dat er een beetje een boost kregen had van het scootjesiel van Medie. Want hij is een goede maat van Harmen Brouwer. Ah, Hij is ik wel eens te vinden op het scootje. Hij had Harmen Brouwer hier alles op het terrein gehad met de Twakamp, de sport. En eens even te patiënt. Juist. Ja, en Harmen Brouwer, die woon je hoor. ja. Dus hij zit wel denken, wat de ene twaalf in en de oren misschien ook. Ja, nee, geweldig. Nou ja, de man die stimuleren elkaar op sportgebied Ja, nee, qua mooi. Friese sport. Reinier Overbeek. Het fenomeen. Ja, het De fenomeen. hè. schoonsrecordhouder hier. Wat kan hij in zijn eerste sprong?
Reinier Overbeek. Ik denk dat het Nou, in de correct buurt. verder is. Ja, Maar dit is voor hem eigenlijk een zuivere misleren ja sprong. nee, precies. Ja, dat, Want ik zag op het boord achter hem staan dat het scoresrecord als junior hier is 20,40 meter. ja. Reinier en als jonkje had er hier echt het scoresrecord. Toen Klopt. sprong hij al jonkje in 80. Ja, het is... Het is ja, echt een fenomeen. Precies. De te kloppen man op dit stuit. Nou, Bart Hellemold, wat ken die? Ik een oud-kampioen. Ja. Ken die nog een keer Nou, volgen? En wat doet hij? Wat doet hij? Nou, hij houdt het droeg. ja, Vanmiddag plaatste hij hem vrij gemakkelijk. Bij 29. En dat, dat weer de tweede afstand van de hele media. ja, precies. En meteen is zijn eerste sprong, toch? En voor de eerste sprong, Ja. dus hij is nog net verleerd. Nee, Maar in deze sprong, weer de 3 ging de wol, maar de richting nog net. nee. En dan denk je hier van... Kijk, deze man is trouwens nog steeds scoresrecordhouder hier in het Ja, handschip. maar 21, 64, hè? Ja, Ja, zeker. dat is nooit weer verbrutsen. En dat staat hier al meer dan 6 hier. Ja, dat zou toch fantastisch wezen als dat nou, jongens, een... want dat stiet inderdaad. Safi- 6 juli 2016. Nou. Ja. Zo lang staat het al. Ja, Bart Hellemold. dik 6 hier. Ja, Hij is al jaren met veel in pensioen, maar deze wedstrijd zijn dat er nou daar ook nog wel even voor trainen. dat weer nog op aarde score, zo te Ja, zeggen. Want de echt scores nog. ben je natuurlijk helemaal vernijd. Ja. Helemaal volgens de nijste principes. Compleet wetterpas qua oren. Echt tot op een millimeter. Het Ries van der Wal mij verzekeren. Van Ja, de mensen. dit is mooier dan dit fietsen net. Zit Hè, dit is geen eigenlijk een kopie demping van in. Driels. Het is ja, Vergelijkbaar met Burgum, maar ook in Holland hebben ze een paar van dit soort Ja. scoren. Hè? dit is echt Nou, het nijste van het nijste. eens even zien wat... Mooi. Oeh, dit is echt weer een mooie protedering. Maar ik een eind uit koers. Renier Overbeek was zijn al bij de junioren. Het wist misschien super wat de misleerde sprong. Maar het wie vol 1869. Ja, zo. Het is ook gewoon de fieste van het hele spul. Ja, En dan krijgen we nog Hidde van Dam. Wat dat betreft komen deze twee groepen aardig tegelijk met elkaar uit. Want bij de senioren zullen we naar Rutger Piersma. ja en Rutger Piersma, dat is vanzelfs de man die de laatste weken in vorm is. Want die had al 4 dijtitels. Rutger Piersma. Ken die hier een Fortendales weer wat chillen? De Rutger Piersma, daar gaat er weer, hè? Jongen, nou hij gaat nog wat uit koers. Helaas het laatste eindje, maar wat is deze man in vorm? Ja, onvoorstelbaar. Ik hier. Al 2 keer een persoonlijk record. En nou helaas op het laatste eindje een beetje uit koers. Had jij niks met de meid? Dit is koptelefoon. Dit is. Nou, dan hebben we dus alle leppers haast een keer in actie zien. We hebben bij de senioren nog 1 man, dat is Arne Galema. Die nog leppen mij. Ik zal even mijn scanner naar boven naar Corneille, want de microfoon van Hendrik Murk Haanstra staat heel zacht, Corneille. Misschien kan die nog een beetje loeder. Even een technisch intermezzo tussen Ja. toch. Komt vast weer goed. Wij doen ons best. Hidde van Dam dan. Dam is de laatste Nou, junior en ziet er goed uit, die hè? Ziet er machine. goed uit. Ja, Ho, ho. Hidde van Dam die neemt je gewoon de leiding oer Ja, van Reinier Overbeek. en dan duurt het zijn eerste ronde een liets oerke. Net helemaal. Ja, 19,26 meter noteren we voor Hidde van Dam.
En Rutger Piersma noteerde niet correct 1935. Dat is voorlopig het 6e plak bij de senioren. Maar Hidde van Dam is na 1 ronde bij de junioren de grootste leider voor Reinier Overbeek. En voor Germ Terpstra die mij 18,27 meter op eerbiedige afstand op het 3e plak leidt. Anne Galema dan. Hij wordt de wazie van de tweede keer huid van een dochter. Dus hij roept van de mensen. Maar beschuit mijn muskus roept hij er gezellig rond. Dat weer hartstikke mooi. En dan was je Anne Galema had hij ik in de buurt komen ken van die 20 meter. En dit zit er goed uit. Dit zit er hartstikke goed uit. Maar dan gaat er uiteindelijk te volle naar links. En met de pet is droeg, want de pet smiet er hut in Zandberg. Precies. Maar je ziet echt alweer dreiging in de sprong. Ja, waar is die weer dus net in Burgum. Heidwan van dochter Suze en Joet Jirre op jacht naar weer een NWM-titel. Dat ik in die praat, dan jij ik mezelf. Nou, we krijgen nou de list weer van voor of on. Dat betekent dat we boppen om beginnen bij de Famkes. Met Nikita van Dijk. Op de middelste batte met Lute van Dam. En op de seniorenscores met Paul van Meijeren. Nu komt de tweede ronde. En de tweede ronde, zoals ik al zei, is eigenlijk de afslag heel erg Tweede ronde dus. En dat maakt het in Safir wel heel interessant. Want na die tweede ronde krijgen we dus een skifting. Bij de Famkes besluit dat de beste fjouwer dus teruggaan. En dat geldt ik bij de vrouwen, de jongens en de junioren. En bij de senioren de beste 8. En dat betekent met name bij de senioren dat het een waar slagveld wordt niet waarschijnlijk. Want van de 23 vallen er dus simpelweg 15 ouw. En dat is een heel soort. Dus een soort van survival of the fittest. Luther van Dam, die zal het nou shell in te moeten, want die kon in zijn eerste sprong te wetter. Beziekert het wel, beziekert het zo goed dat hij kan, maar het is te min. Die kunnen we dus terugstrepen. En dan staan de volgende twee alweer klaar. De Famkes, Nikita van Dijk op dit stuit bij trekje 33 op het 5e plak. Dus krijgt Boeten de topjouwer. Maar op de 4e batte, daar geven we naar Paul van Meijeren. Paul van Meijeren, nee, die gaat de wetter. Dat betekent dat hij steen blijft op plak Santje. En dus klaar is op deze NWM. Nikita van Dijk dan. Zij weet het, ze zal minimaal trekje 51 springen moeten. Dus op dit moment de 4e positie van Gemma van Oosterom. En dat zit er op dit moment net in. En dan houdt het dus ik van Nika van Dijk voor jou het op. Ja, en dan kan het hard gaan, want dan ben een hele protagonisten naar deze ronde al klaar. Omstandigheden binnen voortreffelijk. Noffelijk temperatuur. We zitten hier in de Vierlab Arena in het Heidenskip. Tussen de BM'kes natuurlijk prachtig in de Leiden. Beetje wien wat er is. Nou, daar hebben we eigenlijk geen last van. En dat maakt het ook dat wij eigenlijk best wel hege verwachtingen hebben van wat je misschien mogelijk is. Hè? Ja, zeker. Ik bedoel, de wien is ik volledig fit van. Het is echt perfect Vierlab waar. Het ken het beter. En ja, de hele entourage, hè. Safvolle meesken erbij. Dus er moeten hier nog wel hele mooie dingen gebeuren gaan. En dat, ja, ik heb het gevoel dat het gebeuren gaat. Karsten Klarenbeek. Hij weet het, ik moet 4. Hoewel er bij de jongens eigenlijk met West in de eerste ronde natuurlijk. Maar Fjouwer, die hebben zijn afstand op papier zetten. Jurre de Jong 50-50. Erwin Leverts 50-50. Karsten zelf 50-51. En Auke Jan Hilberda een keurige 64. Dat ben dus de afstand bij de jongens. Nou, daar komt nou, denk ik, van Karsten Klarenbeek net volle bij. Dus die bloedt met 50-51 in ieder geval 12.
Ja, bij de vrouwen, bij de famkes mag ik zeggen, kunnen we naar Nienke Kampen. En Nienke Kampen, die had in de eerste ronde 10,59 delzet. Dat is een zonder plakje ontnota. Ken daar nog wat bij? Nou, dit ziet er al een stuk beter uit. Zij had haar eigen fanclubje zitten, had het prima dingen. En op de eerste batter zullen we bij de senioren Minne Smit. Nou, die verbetert hem in elk geval net. Minne Smit zit nog altijd in de top 5. Hij lepte in de eerste sprong 18,39. En zit er voorlopig nog mee op het 5e plakje. Maar dat is natuurlijk billen knijpen, want ik heb 8 senioren mee. Ja, 18,39. Zo'n driehoekje, het is niet een tegeltje, het is gewoon een driehoek, krijgt zij natuurlijk van de NWM. Daarmee kan meter en 98 centimeter voor Nienke Kampen. dat gaat gewoon heel erg goed. Ja, Jere, dat wij zijn ook nog even stilvallen. Dat had een meisje mij dat uw scherm heel dit uitvalt qua internetverbinding. Dus dan moeten we even weer omschakelen naar papier. Wij lezen dus een licht beetje achter op de actualiteit. Maar dat brengt dus gewoon bij Jure de Jong. Die in de eerste ronde 15,50 meter hier. En daar wil graag wat bij gaan wollen. En dat komt erbij, want dit is de sprong van Jure de Jong, hè. Jongen, die gaat 4 door het baltje heen. Ja, en als je dan een persoonlijk record had van 16,46, dan komt dit misschien wel eens in de buurt. Jongen. En hij gaat hier gewoon een dikke 17 meter. En dan kan dit wel eens een hele leuke jongen worden. Voor Jure de Jong. 17,46 meter. 17,46, dat betekent een meter erbij. Ja, bij de famkes. Sanne Boustra die staat stil, maar oh, wat had hij een pech. Nee, dat is heel spietig. Zij liepte 13,22 in haar eerste sprong. Dat Xavier wie ze nog net wist dit seizoen. Lijkt nog altijd heel mooi te worden. Maar oh, wat ziet dit er dichtbij? Ja, dan heb ik er heel weinig hoor. En hier zien we naar Mike Baks, Santje 76. Ik dem het een hoop bij en Mike die wuift al even uit het publiek. Zo van Ontjen, misschien tot volgend jaar, maar Joen in ieder geval net meer. Want het is duidelijk, ze nemen risico's. Nou, het internet doet het weer even. We kennen jou qua senioren. Wie weer een keer Minne Smit. Je hebt een inskrek 13,73. Hier in zijn eerste sprong 18,33. Dat is intussen al het 10e plak. Ja. Dus Minne Smit is clear hier in het Heidenskip. Jure de Jong, een PR van 16,46 en hij springt hier 17,46. Ja, dan ken je kampioen worden, hè? Ja, nee, zeker. Bij de jongens, ja, dat zou samen kennen. Sterker nog, dat is een heel stuk verder dan als vorig jaar natuurlijk. Dus dat zou een verrassing bij zijn. Xavier is ik net, maar hij had een bos in. Dan gaan we verder met de volgende jongen. Dan hadden we een Bogaert. En ik neem het risico. Probeer het hem vol uit de punt te krijgen. En rijdt dat dan krijgt net. En dan zit Harm Bogaert. Dat zijn eerste poging ik te weten doen. En dat ik zie Philip die erop zit. En de race gaat verder. Dus jongen bij de famkes. Berbe de Vries. Kamploopster. Eerste ronde 14 meter en 4 centimeter. Ja, en daar kan misschien nog wel wat bij.
Berber de Vries. Op dreef zit geregeld in de prijzen in die categorie famkes. En wat zit er nou meer in? Dit ziet er weer aardig uit, hè? Dit ziet er weer aardig uit, hè? Even wachten en daar gaat ze. Jongen. Ja, ik een topsprong. We beginnen de goede kant uit, Hendrik. En toch is het jammer, vind ik, dat ze even te lang wachten. Ze moest wel even wachten, maar nu kon ze de gewoon correct net op het top lezen. Dan kan je er nog beter uit drukken. Dan pak ze er nog een keer 30 centimeter bij. Maar goed, ze is zelf duidelijk ik hartstikke blij. 15 meter trekje naar PS. En dan 15 meter 16. En nee, persoonlijk record. Ja, Daan de Vries op de eerste batter. Is ik doende met zijn laatste activiteit hier op de NWM. Heel knap de finale ronde helle. De man uit Burgum. Maar hij springt nou weer en bij 15:32 eindigt hij op het nieuwtje in de plak hier. Goh, die Berber de Vries. Ja, lekker. Hier een PR van 15:13. Sprong al over de 14 meter in de eerste ronde en nou nog een meter verder, 15 meter 16. Ja, dan zet ze iedereen ontwerp daar. Want dat ben ik voor Hanneke Wester met sprongjes die ze zomaar even eruit rottelt. Nou, de middelste batten, daar staat een Frieske truikleer. En als het een Frieske trui is, dan wil dat zeggen dat jou in de Frieske competitie bij de jongens de klassementsleider bent. En die trui die had er voor het eerst om, Erwin Lefferts. Die verbeterde zijn persoonlijke record dit seizoen al 6 keer. En dat staat intussen op zandje 59. Dus dat jouwt alleen nog maar om dat hij op papier Jure de Jong weer voorbij kent. Maar ja, doe het maar eens even, hè, op de dag dat het mat. Ja. We zullen het zien. Erwin Leffens, die komt erom met 15,50 meter. Moet er direct op denken dat er net helemaal uitroegelt. Dus moet er wat gebeuren. In ieder geval probeer hij om het bij die 15,50 meter op te liepen. Ja. Hou het net door, Frederik. Hou het net door. Bij de vrouwen. Nou, die mooie sprong. Gemma van Oosterom met trekje 51 stiet die op dit moment op de web. Die stiet vierde. En ze weet dat een Hilkje Hoekstra en een Hilde van der Wij, daar willen zo hinnen kennen. Nou, die doet er zelfs dus daar even een schepje bovenop. Dat beziekert ze de meesten. Maar het verder is dan trekje 59, eerlijk zijn, betwijfel ik dat. Dus we wachten het even nou. Wonderkeurige sprong, daar keert niks aan. En bij de senioren, daar staat kleert Lucas van Eyck. En hij weet het, we moeten in ieder geval naar die jochentje 05 van Frederik Kramer. Want dat is de 8e afstand op dit moment. En dat ben natuurlijk hele serieuze afstand. Nou, het Lucas van Eyck wel een PR van 20 meter, 96. Dus het zit er wel in, maar komt het er ook uit? Dat is de vraag. En het is duidelijk, het komt er jong net uit. Nou, er zitten er al aardig wat streepjes tussen. Dat maakt ik, want van de 23 senioren bleef er na deze ronde maar 8 uur. Nou, er zitten gelukkig nog wel wat Friese kandidaten tussen. Maar daar ben ik nog wel een paar jongens die dan nog wel een burkje willen. Test. Ja, Erwin Lefferts, nou 15 meter 96. Hij verbetert hem al. Maar bleef er mij toch op het 4e plak staan. Ja. En dan, dat is toch tricky. Ja, dat is toch kiele, hè? Want oei. Auke Jan Hilbert, die zullen hem net zeggen, want die had al 16,74. Maar ja, Ferren Houdijk en Jonathan Timmer-Arends, ja, dat we straks even billen knijpen. Bij de Famkes ben we natuurlijk heel benieuwd wat Hilkje Hoekstra doet. Die sprong vanmorgen dat prachtige nieuwe PR. Op een gegeven moment moet ik zeggen, trekje meter 76. En in haar eerste sprong kwam ze tot 12 meter 76. Zij moet in ieder geval richting de trekje meter 51. En dat wordt een toer, want ze giet wat te rap en ze giet breek. Maar goed, Hilkje zal wel denken, ik heb mooi die in de finale. En ik heb een PR uitsprongen, dus die zal ongetwijfeld al hartstikke tevreden zijn. Mooi haar vier op daar.
Ja, ze hebben alle keer mensen met verschillende doelstellingen, verschillende achtergronden, alle keer in één wedstrijd. Ja, dat is echt het mooie van deze formule. 2 polsen staan op scherp en de middelste pols is voor Auke Jan Jilderda, de man in vorm. Let hij dat goed zien? Nou, hij hier al 16,75 in die eerste sprong. Nog altijd goed voor het tweede plak voorlopig. Ja. En hij weet dat er nog 2 jongens achter hem aankomen. Dus hij is finalist. Hij staat nu tweede en er komen nog 2 achter hem aan. Precies. Freek Kramer, kan die nog wat doen? Freek Kramer, die had de pols te pakken, maar krijgt er hem een recht door. Freek Kramer. Oeh. Jongen, ja. De hand naar de hollen, want wat hier het mooi west dat dit er recht doorgaan. Want is dit nog binnen de sector? Ja, Het zilver weer ontspannen, tegen net Hendrik Murk. ja, nee, ik ben niet eens. Ik ben baas sprongen, maar ja, ze moet wel binnen die limiet, in die sector als het ware. En dat zal dan ontspannen. Hij wordt Satesjen wel op meer nou. Het is 19 meter. Jongetje meter 15, dan doet er wat 10 centimeter bij. En dan heeft er 2 hele dikke jongetje meter noteringen. Jongetje 05, jongetje 15. Maar die houdt het wel aan, ik maar die jongetje meter 15 dat er op een websteen bloedt. Hilde van der Wijk, en die zich nog melden van die beste fjouwer bij de vrouwen. Nee, wat ik zei niet, Briek, 4 uit koers. En inderdaad, dan komt er even een liedje 15 zo bij het, want dan is jouw 4-lepjoen voorbij. En dus wit Hanneke Westert op dit moment, en dat is wel een lekkere gedachte, dat ze in ieder geval met de beste fjouwer zit. En ik kan zeggen dus ik richten gaan op die prachtige 15 meter 16, dat mooie persoonlijke record van Berber de Vries. De middelste scores zien we nu Veran Houdijk. Ja, en dat zijn natuurlijk 2 jongens die we nog krijgen uit het Hollandse kamp, Veran en Jonathan. Ja, die kent dan nog wel even behoorlijk huishouden gaan natuurlijk, hebben die jongens. 15 meter 6 in 90, Erwin Lefferts, ja dat zou toch heel erg jammer wezen dat de kopman van Friesland het net helling giet. En zijn veer is nog lang net, want die man moet eerst nog maar eens even 15 meter 6 in 90 springen. Maar goed, Veran heeft bijvoorbeeld een PR van 16 meter 66. En Jonathan Timmerarens kreeg net best de meeste, maar die had een PR van 18,32. Dus dat bent toch serieuze kanonnen. Daar komt de ongeval van Veran Houdijk. Leeg in de polstok en dan beziek het eruit, maar Wietenstok de verkeerde kant op. En ik heb er voor Erwin Lefferts is dat de eerste ongeval afsluiten is. Ja. Dan krijg je het verhaal van de 10 kleine negertjes en dat zijn er steeds minder. Ja, precies. Brengt dus bij de Famkes, bij het fenomeen op dit stuit, Hanneke Westert, hoster van het Nederlands Famkes klassementsrecord. Dat sprong ze verleden hier al. Als ze dit hier nog een centimeter of 28 biespringt bij haar klassement van nou, verbreekt ze echt dat. Ze had al het Nederlands record voor Famkes, 16,28. Maar ja, ze zal echt graag hier wat snel laten wollen. Ken ze nou een slaagmeisje? Ken ze? Nee. De polstier krijgt te scherp. En dan Is ze kreeg vierde. is ze op dit moment nog steeds correct vierde. Ja. Oeh. Ja, dat is kreeg vrij. Op de vierste buiten zien we de oorzwaaier van Wijnand van Engen. En dan kan Wijnand van Engen, denk ik, echt uit de uitslag wij met worden. Ja, het zit soms heel dicht bij elkaar. Een top of een flop. En Hanneke Westert, ja, nou die koer natuurlijk echt wat risico nemen, want ja, Ja, ze wist zij het. weer de laatste lepster van die tweede ronde, dus ze wist al dat ze erbij ziet. En het gaat uiteindelijk maar op één goede sprong, hè. En die maakt in de eerstvolgende 12 pogingen komen. Ja,
zij is, het liep het er dan net beslikken. En ik denk zelfs, ik zit even te sharen, de beste afstand sprongen op een NMM bij de Famkes is al van 2016, 30 juli. En dat weer 1584, terug Sigrid Bokma. Dus dat is natuurlijk een leuk streven om die hoe hinnen te knallen. Jonathan Timmer-Adens, die moet het dan wel voor het Hollandse kamp. En die moet dan uw kopman Erwin Lefferts naar huis sturen. Dat zou mij persoonlijk wel met begrutsie. Als oprecht te vrij is en ik wil enigszins chauvinistisch. Maar ja, het is wel een knaap die het verschrikkelijk goed viel, heb ik beste meisje. Dus wat dat betreft, het zou natuurlijk samen kennen dat dat gebeuren niet. Nou, we zijn benieuwd. Jonathan Timmer-Adens dus, nou moet het gebeuren, maar het gebeurt net, hè. Het gebeurt bij lange nooit net. En dat beschut. En daar zal er blij mee wezen. Dat Erwin Leffens met de schrik vrijkomt. Hij gaat naar de finale. Mooi Auke Jan Hilberda, Jurre de Jong en Karsten Klarenbeek. Zij gaan dus ik de treden en via de poging mooi. Demi Grootherde, een voormalig NFM-winnares. En die leed hier een knappe sprongje in. Maar had ze daar nog gewoon. Demi Grootherde. De eerste keer wie het? Ja, dat 11 Ja. De eerste keer wie het. Dit weer haar kwannensprong. Ja, wat is het? En dan nemen we jou mee naar de man die dit seizoen de magische 22 meter ontdekken. Hij eindigde op 21 meter 94. Rian Baas, tweevoudig Nederlands kampioen. Wat kan hij hier op het Heidenskip? Ja, dit zocht er volle beter uit, hè? Kan hij bij die top komen? Tjorrezoon! En dit binnen de afstand werden we op hopen. Rian Baas maakt het je weer, hè? Want nota weer in alle vier sprong altijd in eigen provincie. Maar ook in Friesland ken hij dus 4. Ja, hij zet het zaakje hier op scherp. Hij maakt het zijn reputatie weer. Hij is op dit stuit misschien wel de te klappen man. 21 meter 27. Dat is de vierste sprong in Friesland van dit seizoen. Want dat is ik verder als het PR van Sietse Bokma. Ja, dan is nou de situatie zo vier waar wij hem graag gaan willen, hè? Ja, en het is waanzinnig. Prachtige sprong in het 20 keer maar de Patsy Aussensezem. De shirt wel van Frederik Kramer. Dat is dan maar een jochetje 05, een jochetje meter 15. Gewoon een huistekest. Het is net te veel niet, maar het is wel een feit. Dit niveau is net kinderachtig. Thomas van Midden, hij stiet nou op een neer. Hij mag er wel een keer springen samen met Theo van Koten. Jochentje meter jochentje. Dat is nou de drompel om bij die laatste 8 te bloeien. Sigrid Bokma, ik zei moet haar nog plaatsen, want ik zei begon mij een wiertsprong. En Sigrid Bokma zit goed in de stok, maar liek het wat briek te gaan. En liek het een beetje briek te gaan, want die pest er een prachtige sprong uit. Hand omheen. Ja, en in het terecht blij mooi. Nou, de vrouw die wil leuk los. Demi Grootherde vietje zo'n Santer. Die loopt met die tweede achter Marit van der Wal. En zij gaat er nog hinnen. En hier hebben we dan uw Friese kanon, Wisse Broekstra. 1584 is heel matig, Wisse. Is heel matig en dat, ja, daarmee houdt het op. Einde verhaal. Grote favoriet voor deze jongen, het is over. Ja, zonde. Zijn trainer, tenminste mede-trainer Bart Helmholt, die won wel naar de andere kant aan razen. Maar ja, hij maakt het zelf aan. En het is wel eens wat grillig dit seizoen bij Wisse Broekstra. Want ja, hij is al 4 keer de vierste west van de hele wedstrijd. Dus ik verder als alle senioren. Ja, het is wel eens, het is bij hem of winst of geen finale. En nou, dat laatste is helaas op dit stuit het geval. 1559 klopt dat voor Sigrid Bokma. Dan had hij hele goede zaken hier. Want die staat nou bij stip op 2 achter Marit van der Wal. Ja. Natsprong kunnen we noteren. Voor Theo van Koten. Nou, die wie al heel verbaasd op een prettige manier dat hij überhaupt hier van de jongen nog in actie komen mocht. Ja. Ja, de wedstrijd zit er nou op.
En dan staat bij de dameskleer Femke Brouwer. En Femke Brouwer is een dame die dit seizoen behoorlijk op het doorklappen bij de gevestigde orde. Maar die nog net een afstand op papier had. En ja, dit is wel het moment om het te doen, want anders ben je al klaar. Femke Brouwer en daarna Arend Veenstra. Maar eerst... Dit ziet er beter uit. Dit ziet er volle beter uit van Femke Brouwer. En die meldt zich gewoon in het topje. Oh, op het goede moment, de goede sprong. Ja, even het zon van het gezicht hoor. Maar een brede smile en terecht. Want zij gaat, denk ik, nou mij naar die top 4. Ja. Arend Veenstra. Wie de junioren. Oeh, Arend Veenstra had de stok te 4. Dus alweer een junior minder. En hier zien we Thomas van Midden. Die natuurlijk ik nog beziekerd om op te plaatsen. Dan hadden een nij persoonlijk record hier trooien wordt. Femke Brouwer stiet op 50-46, wordt nou 50-50. En daarmee doet ze dus geweldige zaken. We zien sowieso een prachtige tweede ronde bij de vrouwen. Demi Grootheden 40-70, Sigrid Bokma 15-59. En nou dus Femke Brouwer een nij PR met 50-56. Onder leiding nog steeds Marit van der Wal. Die we nog een keer straks in actie zien in de tweede ronde. Maar 16-24. Maar het is duidelijk dat een Iris Wiebinga, die doet zo'n prachtig nijpersoonlijke recordsprong van 4,82 meter. Die zal nou volledig onder de bak moeten. Misschien wel een beetje alles of niks. Want zij moet dus weer een nij PR springen om haar überhaupt te plaatsen van die finale. Want dat is 14,70. Dat is het vierde plakje, dus dat kan natuurlijk nog wel met dat PR van 14,82. Maar goed, herhaal dat huzarenstikje nog maar eens een keer. Dat is net zo makkelijk natuurlijk. Hoe dat ik begint mooi zien we Sille Chance, dus die mooi achter op een batten. En dat je natuurlijk je PR opkrikken van 13,93 naar 14,82, dan kan je Ophelia op daar al net mistikken. Dat je dan nog een finale springen mooi. Onder deze omstandigheden, dit prachtige waar en met zoveel meesken. Maar goed, je zou natuurlijk ook nog graag een tweede en vierde sprongbootje willen. En dan moet het wel gebeuren. En ze zit goed in de stok, ze klimt goed, maar ze giet te briek. En dan zou de post dat ik nou van ik in Safvolle naar links. Dat ze te beter giet. Nou, Ophelia op daar zit er dus op. Ja, en hoe komt het met Riemer Dirk Krol bij de junioren? Riemer Dirk, die hier een weersprong, hij had toen lang en lange derde punt net en die mag nou dus wat snel zitten. In elk geval hoe derde punt in en nou meters meidje, hij mag even gong zetten. Nou, over de blauwe linie. In elk geval een afstand, maar ik vrees, want daar zitten natuurlijk al een paar goede afstanden voor hem, want echt in deze groep gaat hem maar 4 terug. Dat 18 jongetje had er nodig, wil hij mij. Dat is die 18 jongetje van Miguel Zielstra. En het is 18-14. Ja, centimeterwerk. Daniel Kluistra. Bij de senioren. Kennen streek erop. Is klaar. Dit te wetter moest wijgje. Ja, dat wordt wel enig niveau vregen, Hendrik Murk, want wij hebben wel mindere wedstrijden zien. Absoluut. Absoluut, Frederik. Ik zit zelfs te zeggen, ik denk de rompel bij de Mali is de 18 meter joggetje voor Thomas van Midden. Maar ik kom erachter, dat is de joggende positie. Dus dat is de 8e positie. De joggetje meter 31 van Jacco de Groot. Ja, dan hebben we het dan net over een liedje jongen. Dat neem je erin. Maar het is wat het is. Dus, en na het brons, maar misschien joggetje 63, die stiet er op dit stuit nog keurig bij. Volgens mij is dat de 4e positie. We hebben natuurlijk onder leading East Bengala, maar 20-56. Nee, inmiddels Rien Baars natuurlijk, 21-27. Dan East Bengala, maar 20-56.
En dan op het derde plak Erwin Timmerarens van jochentje 81. Dat is de top 3 op dit moment. Maar goed, er gaat nog een hele hoop gebeuren. En het feit dat we natuurlijk de 21 meter al te pakken hebben. Bij de vrouwen dan, Kimberly Slootjes of Julia van Eyck. Dan ben ik denk eerlijk zijn, Kimberly Slootjes. Maar 1453 looit zij nog altijd. Nee, looit zij er net meer bij. 1470, Demi Grootheden, dat is de vierde afstand. En die pakken we ook nog even bij de junioren. Twan Kastelein. Dit er wel heel mooi in de stok zit. Maar nee, toch te vol in de rug schiet. Om die topsprong te maken. Maar wel mooi hem hersteld als je in eerste wiert sprong. Maar ik trossie namelijk in de streep. Hij zal hem net plaatsen bij de beste fjouwer. Hij zal dus net meer een derde en vierde poging maken. Ja. Naar Bronsma. Wat kan die nog snel letten? Hij had ontnota noteerd, 1963. Zit nou dus bij de beste 8. Maar hij had zo'n wat er nodig is om je de NRM te winnen. Ja, dan moet er haast 12 meter verder. En dat had Nat Brandsma dit seizoen nog net hellen. Hij stiert onder dat boert met dat seniorenrecord van Bart Helmholt. Die 21,64, ja, daar zou hij nou wel heen willen. Zijn eigen PR is trouwens 21,68. En daarmee was hij destijds Friese kampioen. Maar dat is alweer even in. Wat kan Nart Brandsma in zijn tweede finale sprong? Hij pakt wel wat hichten, maar hij verbetert hem net. Nee. En dan zit je even in de wachtkamer. En er komt nog een rietje, hè? Ja, zeker. Maar hij zit met zijn jochentje 63 op dit stuit wel aan de goede kant van de beste 8. Dus wat dat betreft ik de indruk dat er hem iets inholt. Maar die Lisa van nou, deze sprong ging ik dan net in van de 20 voorbij. Hij had dit hier als beste prestatie inderdaad. 20-43. Ja, 2 keer de 20 meter dit hier. Dat is 21 meter 20 natuurlijk. Ik wil een biersterbalig ooit. Maar goed, ze is nooit. Julia van Eyck. Ze krijgt kopje onder bij de vrouw. En omdat ze minimaal richting de 470 zit dat erin. Nou, het ziet er een stuk beter uit dan die eerste wiertsprong. Maar het zult te meer wezen om terug te gaan. En dat brengt dus bij de middelste baten dadelijk. Bij de junioren. Daar staat dan klaar Peter Faber. Wat hier Peter Faber dien in zijn eerste sprong. 1592, nou ja, dat is net genoeg. Kan hij nog eens een keer exploderen? Peter Faber. Sterke jongeman, maar hij loopt nou de pols op zijde. Dus ja, hij hier natuurlijk een fantastische weekend met dat nieuwe persoonlijke record van 18,94 in Burgum. Maar daar had er Joert niet voor. Joert is het einde oefening. Bij de senioren treffen we Bouke de Jong. Ja, Njontje 37 hier die de eerste loop. Wilst Nart Brandsma toch nog Njontje meter hellen, Njontje draaien. Maar goed, die bloedsteen op die Njontje 63. Wat kan Bouke de Jong? De man die dit hier echt al een keer de 20 meter ontdekken. Hij kan klimmen als de beste, maar hij maakt te hastig. Dus hij zal even wachten matten. Als die groep die naar hem komt, hoeveel komen er nog? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nou, moest je het zien? Ja. Hoe? Dat wordt nog even zweten. Ja. Ja, we moeten even op ouderwetse manier de wedstrijd die horen, want het internet klapt hier aan alle kanten eruit op uw laptops, telefoons. Ja, wat doe ik met volle mensen op de polen en dan zit je in het heidenskip. 4 van de meesten.
Wij doen het even een andere wedstrijd, Ja, nee. maar we komen eruit, hè? Ik geloof dat ze de postje in de groen brengen met pasdoen. Dus wat dat betreft, pen en papier eten ik prima. En bij de senioren, dat is wel heel aardig. Ja? Want als nou is dat Jacco de Groot op een webstiep met een joggetje 39. Dan hebben we nog een joggetje 34, Rutger Piersma. En nog een joggetje 37, dus van Bouke de Jong. Die ter nou misschien wel wat bij opdoet. Nee, 1861. Dus dat... Ja, daar gaan we Marit van der Wal. En wat doet die naar het tweede poging? Ja, die denkt van alles wat ik meenemen kan, neem ik mee. Ze stiert natuurlijk dik onder de leiding bij die 1624. Maar dit weer al even gevaarlijk. Nee, zij is wist mee naar die finale en zijn letje dat ze op ziek is, nee. Ik denk die zou niet mee wel. Ja, zeker, zeker. En misschien wel meer. Ik bedoel, ja. Tessa Kramer, die we nu bezig zijn. We zullen trouwens eerst even bij de jongens naar Michiel Zielstra. Ja. Dat bloed spannend voor Michiel, want daar kom ik nog op een hele goeie. Hè? Die lijkt mij 8 meter jochentje momenteel op een wip. Dus dat wordt nog even billen knijpen. Nou, hij wordt het ouwaartsie. En bij de senioren, daar hebben Bouke de Jong en dus hebben we nog Tevens Hopma. En waarom zo Tevens hem net leert ze kennen bij die beste 8. Oud NFM winnaar. En als het hoe het giet, maar dan giet het correct net. Nee, dan wordt de meestal nog een keer heel weer, denk ik. Ja, het spettert van alle kanten. Maar Tevens die kan een streep doorheen. En bij de vrouwen, Tessa Kramer, ja, je zo'n haast 40, trekt je zo'n 80 in de eerste sprong, maar die moet zich nog plaatsen voor de beste fjouwer. En dan moet zij dus richting minimaal 40 zo'n 70 van Demi Groot hebben. Wat zie je? Ja, dat moet toch makkelijk kennen. En dat ken ik makkelijk, want ze deed vanmiddag al met een sprong van over de 50 meter. Maar goed, toch het maar even. Op het moment dat het dan echt moet. Want dan word ik bij de vrouwen poer best wept, hè. We maken het van de Wal, 1624. Sigrid Bokma, 1559. Femke Brouwer, 1556. Dat ben gewoon baas afstanden. En op dit moment is op het vierde plakje Demi Groot, hè. Maar 40 Dus Tessa Kramer, studerend in Amersfoort. Zit er bij een atletiekvereniging. Het er een soort profijt van als je het hebben over de goede oren in. En het lijkt dat zij nou even wachten moet. Waarom weet ik net. Nou, ik denk dat ze even naar de pols joggen, als die wel goed in het midden zit. Oké. Ja, we kunnen weer verder. Het lijkt En als het touw zie het echt voor even om dat veilige katroltje heen. En ja, dat zo'n gevaar opleveren kennen. Dus ze kregen een seintje van de kant, even dat touw eraan helje. En dan maak je zelfs zakkenbeurt. Ja. Ja, dat blokje zit er om die carbonpols voorzichtig te begeleiden. Die kan net op een hudde ranen, want dan brekt er. Puntbelasting is fataal voor carbon. Het is ijzersterk spul, maar net op een licht puntje. En dus kan Tessa Kramer nou misschien wel de belangrijkste sprong van de jongen voor haarzelf deel zetten. Want het is of einde oefening of finale. Oeh, en dit gaat net goed, hè? Dit gaat net goed. En dan kun je metjes wel dikke 15 hele meter springen. Maar dan ga je jongens helemaal niks aan. En dan is dit de eerste grote verrassing. Geen Tessa Kramer in de finale, de winnares van 2018. Ja. Die maakt hier de tribune op. Ja, en dan sneuvel je er toch ik. En dat is ik weer ja, de charme van de NWM. Van de desbetreffende slachtoffers natuurlijk net. Maar Tessa Kramer, dat is toch geen liedse naam, die hem gewoon mist. Die finale, zullen we maar zeggen, van de NWM finale. Dat je hield af van Wisse Broekstra natuurlijk bij de junioren. Dat wint toch nam. Jongens. Jan tegen de Nauta, die komt krijgt buiten de sector, maar wel een bloed ijspronger. En als er nou rug giet, dan giet er heel vier. Ja, dan giet er heel vier. En dan pleegt ze hem weer. Dan pleegt ze hem denk ik toch nog bij die beste 8. Want deze sprong giet net vlekkeloos rug, maar dat het verder is dan jochentje meter.
31 voor Jacco de Groot, dat lijkt het nu eens. En ik vind er dan bijvoorbeeld jochetje 34 en jochetje 37. En dan doe je uitstekende zaken. Dus prima die van Jan Terenauta. En Schutter wederom heel dreigend uit. Dus we zijn eigenlijk wel heel benieuwd wat er op het scorebord komt. Jochetje meter 51 Jan Terenauta. En daarmee doet hij dus prima zaken. En die zit op dit stuit dik in die top 8. En dat betekent dat de man die het nou met Jacco de Groot onder de bak moet. Ja, de spanning groeit en zij moeten het ook wijzen vanzelf, want dat is ook het doel van deze wedstrijd. We werken naar de climax, het wordt spannender en spannender. En hier wordt historisch kreun. Het zij positief, het zij negatief. De druk groeit. En dan is het handmatig even zien wat de te kloppen afstand is bij de senioren. Dat is op dit moment Rutger Piersma bij 1935. Maar die mij nog. Die had dus nog kans om te aanwunzen. Jacco de Groot had 1931, hè? Ja. Ja. En die staat niet dus die maakt sowieso aan de bak. En op de middelste batten zorgen we het Heidenskipse tenue van Rutger Haanstra. Rutger Haanstra, 1816, ja, die staat er mooi bij voorlopig. Oh, hij krijgt net, 23, die staat vijfde, ja, 1816. Ja, die maakt echt aan de bak. Ja, maak je eens minder en meer. Het is nou alles of niks. Voor haast alle leppers. En dat is waar we op zitten te wachten. Ik denk dat Jacco de Groot eerst kent. Achter hem Theo van Koten. De man die daar heel vaak voor de leppers de pols zet. Wacht het op de aanwijzing. Jacco de Groot. Een groot kampioen hier. Komt hij mee naar de topfinale of net? Jacco de Groot, hij maakt het hier, hij maakt het. En ik denk dat er het net redt. Nee. En dan hadden we weer een verrassing eigenlijk hoor. Ja. Ja, de sneuvel die toch echt enorme kanon. We hebben namen Tessa Kramer, we hebben namen Wisse Broeksma, we hebben ook de naam Jacco de Groot. En hier dan Rutger Haastra. Voor hier nog te wadden. Maar dat niet ik te rapje, dat zit er ik net in. En dan komt hij sowieso 3 centimeter te min. Ja, ik ben Rutger Haastra, we zitten op het gezicht. Balen, balen, balen. Nou, dan hebben we nou bij Jacco toch nog 19,51 meter. Oh, hey. Hebben we dan een ex-equo? Ja. En hoe wordt het dan? Telt dan de tweede afstand? Want dan is Jacco erop, want Jan Teerde hier de eerste afstand boven de sector. Of is er nog een andere afvaller? Bouke de Jong zit er nog onder zo. Wij maar even puzzelen. Want het zou kennen dat Jacco de Groot dus nog leeft. Ja, Bouke de Jong zit nou op de wip. Echt. Bouke zit nou op de wip met een joggetje. Bouke de Jong zit nou op de wip met een joggetje 37. Rutger Piersma luidt er nou buiten met een joggetje 24, maar hij heeft nog wel het tweede poot. De spanning groeit. Ja. Ah, ja. De debatten van de vrouwen en de famkes klaar binnen. Daar kunnen we straks de finalisten van je opnemen. Krijgen we nog een bosk senioren, dadelijk te beginnen met Sietse Bokma. En ik bij de junioren, waar de Douwe Abma-dwaande is de pols te zetten, hebben we nog een plukje deelnemers. Ja. Sietse Bokma. Ja, die hier natuurlijk al een lekkere nieuwtje zondag. Ja, is die goed. Stiert dus redelijk vast bij de finalisten. Maar die had ik zien dat Rian Baas, de vierste sprong van Friesland hier, die het op zijn naam stier, toch voorbij is. Maar die prachtige 21 meter 20. Ja, op Sietse dat was dan had er een IPR morgen. Ja. Hij kwam dat 21 meter trekje tijdens de twakkant dus. Hier in het Heidenskip. Dus het is wel een mooi streven. Oeh, het is wel een mooi streven, maar dan moet je net zijn inspringen. Nee. Hij is al lang natuurlijk hebt, want ik denk jochetje zo'n Santig dat hij absoluut aan de goede kant zit van die beste 8.
Douwe Abma bij de junioren. Wat kan Douwe Abma? Kan hij hem nog melden aan de top? Douwe hij hier 1691 in zijn eerste sprong. En dit is absoluut geen 8 meter. Dus Douwe Abma kan van de list. Spietig van deze jongeman van de afdeling Driels. Ja, hij had natuurlijk een persoonlijk record wat Roem van de Waande best weer. Maar het gaat er even om dat je het op de jongen zelf zien laat. En dus binnen we in afwachting hoe de slotfinale ronde er dadelijk uitziet bij zowel de junioren als de senioren. De middelste batte is het Germ Terpstra die het dwaande is die stok te zetten. Ja, hij had in verhouding tot de grote kanon de pols nog wat dichter bij de batte. Is in verhouding ook nog wat lichter. Dat betekent dat als die pols recht doorgaat dat hij dan minder vier komt. Maar hij compenseert dat vanzelf met geweldig klimwerk. En ja, hij kan er ook aardig uitzwaaien. Hè? Dus met een uitsprong kun je toch ook heel wat waarom winnen. Ja. Als je als liefhebber is Germ Terpstra natuurlijk misschien wel de mooiste lieper die we hier Jonas Workshop. Ik bedoel, alles wat vier liepen mooi maakt, dat heet Germ. Alleen ja, die polstak stiet, we zeggen het zelf, eigenlijk wel heel dichtbij. Ten opzichte van de concurrentie, ja, stel het dat is een meter tot 100 meter scheelt in het wetter. Ja, dat moest er alle keer bij liepen, ergens onderwijs. Nou, Frederik het krijgt uitloopt, hoe dat alweer compenseert. Klimwerk en een goede afsprong. Maar als lieper zelf bloedt het een genot om de Germ te zien. En hij is natuurlijk nog hartstikke jong, eerstejaars junior, dus die gaat wel groeien, dat gaat wel goed komen. En bij de senioren zien we natuurlijk naar Erwin Timmerarens, het al een keurige jochetje 81 steen. Maar die had ik zo'n baas PR van 21 meter 49. Dus dat is ik samen een man die ten onvoldoende kennen op die Ria baas, maar 21 zo'n 20. Erwin Timmerarens, prima oor in prachtige insprong en dan stiet die stok natuurlijk op scherp. Die werkt het dan net mooi, maar zeker wel 3 getuut. Absoluut. En wat kan Germ Terpstra? Kan hij voor dadelijk zijn klappermeidje? Germ Terpstra weer onderwijs naar die top. En ja, een aardige sprong. Ja. Maar ja, 1827 hier in zijn eerste sprong. Daarmee is hij nog steeds te redden. Ja. Maar ik denk net dat er hem verbetert. Nee. Dus ja, dan wordt het nog even kniepen. Ja, hij weet in elk geval dat er van de fjouwer die naar hem komen 12 al plaats binnen. Goed, er binnen dus ook nog 12 die hem eruit weer bekennen. Dat is nog even spannend. Nou, de bult zit nog steeds lekker vol. Hè? Het Sintje zakt het al een beetje. Het wordt al ietsje koeler hier. De eerste truikers kennen uit de tos kennen intussen kanoon. Laten we hopen dat we dadelijk nog even warm krijgen van het vuurwerk wat nog eraan zit te komen. 2 sconsen binnen aan het prepareren. De middelste batte Stefan Dauma bij de junioren. En op de eerste batte Ricardo Fay had ik een PR van 20 meter 20. Ja, Joerkamer daar Santje 89 zit dus nog net in die top 8. Maar ja, onmogelijk om het te hellen is net. Nee. En dan zou hij dus Bouke de Jong uit de finale wippen, want die stiet op een wip van jochetje zo'n 30. Dat is op dit stijl dus de nummer 8. Gemiddels de baten hebben we in beeld Steven Dauma. Ja, er zit alles mooi zitten met een van Steven, maar waarom zou het net mooi zitten? Krijgt de weersprong 18,22 als PR en hij moet minimaal 18 meter jochentje springen. Dus dat is ook wel een heel mooi streven. Dat je dan die tweede, vierde poging mooi moet. Dan moet het ook al hier goed in. Ricardo Fay. Mooi jongen, mooi insprong, goed in de stok en dat die stok dan rug giet. Dan komt er een hele lijn en hij komt ik best een hele lijn. Maar het zal net 4 genoeg wezen. Ondanks dat het een mooie sprong weer, besluit het ik van Ricardo Fay dat de Joen erop zit. Stefan Dauma.
op de middelste batten. Had een PR van 1832. Nou ja, daar zal daar in de buurt komen matten. Wil hij Joert mee. Kind soms alle kanten uit en dit ziet er heel aardig uit, hè? Dit ziet er heel aardig uit, serieus. Nou, dit wordt rekkenwerk. Het zal om centimeters gaan, denk ik. 18 joontje matter helje. En dat wordt wikkerde weg, denk ik. Ja. Het komt in de buurt. 18 meter 15. Dan hebben we 18, 16, 18 joontje en 18, 15. Close. Maar ja, het gaat op die laatste centimeters. Dus Stefan Dauma kan hem omklaaien en die kan de bult op. En van de resterende 3 junioren binnen er al 2 plaatst. Reinier Overbeek en Hidde van Dam. En daartussen zit nog Harmen Timmerarens die als namens de PBH daar nog een meer Hollands jasje oerheen loeken ken. Wij focussen u eens even op de fiestebatten. Want daar staat de Frieske truikleer van Isbrand Galema. Hij heeft bij een illuster elite groepje leppers wat eer verder kwam als 21 en een hele meter. Dat ben er maar een heel peer. Dat ben in Friesland, Naart Bransma, Bart Helmholt en Isbrand Galema. Ja. En meer net. Dus zo'n elite groepje is dat. Hij hier wel wat verroer om dat Joert nog een keer te doen. Isbrand Galema. Zie het strakje al lekker in de stok. En ik nou zocht het er net raar uit. Ja, nou, hij maakt er even een leuke showsprong van. Het sprongje erbij. Hij had natuurlijk al 2056 achter zijn namen. Dus ja, hij is wis van die finale ronde. Maar die echte hele vieren, die mag nog komen. Ja, hij springt dit seizoen geregeld. Heel vlot. Maar wij zo even naar de middelste batten. Want het fenomeen, Reinier Overbeek, komt in actie. En die had er altijd een hekel aan om 12 te staan. Kan hij er een schepje bovenop doen? Reinier Overbeek, daar komt er al, hè? Ja, daar gaat er weer. Even snel in de waardje basis op die middelste batten. Dat is Reinier Overbeek. Bij speelsgemak gaat hij nou ek oer de 20 meter, vermoed ik. En hij dacht dat ik heel vaak in zijn laatste sprong. Dit is nog maar zijn tweede. 20 meter 30 en dat is maar 10 centimeter onder zijn eigen scoresrecord. Reinier Overbeek. En dan mij er nog 2 keer. Goh. Ja. En wat zult het er altijd makkelijk uit bij hebben? Precies. Dan ga ik nou een beetje uit koers. En dan 20 meter 20. Ja, dat is natuurlijk grandioos. Dus ja, super dingen. Ik ken het ooit zeggen. En dat scoresrecord, zo zei ze Frederik, dat giet er u nog hoor. Want het gemak weer mooi en een beetje koers. Wie weet. Ja, en dit is misschien ook wel een historisch moment. Want de man die zei alleen al afscheid nam van het leppen, die staat nou klaar onder zijn eigen scoresrecord. Bart Helmholt nog 1 keer maar hebben ziekje en hij had een afstand nodig. Bart Helmholt, maar hij redt het net. En hij heeft van een week getraind in Burgum en dat is zo makkelijk 20 en hele meter links en rechts. De voorronde van de midje is zo makkelijk dik hoe een jongetje. Ja. Maar helaas voor Bart, er zit er Joert net in. En misschien is het voor de sport ook een teken van dat de concurrentie gelukkig verder gegaan is. Maar het jouwt al aan hoe vier hij toen alweer zijn tijd 4 vooruit. Want dat scorerecord staat nog altijd op zijn namen. Precies. Harmen Timmerarens dan.
Dat is toch ik een knaap die, maar jochetje 26 als PR eigenlijk wel een beetje hoopt hier natuurlijk om ik die finale van de finale te pakken. En dan moet er dus de 18 meter jochetje voorbij. Ze krijgt buiten de sector en nou stiet de stok te 4. Nou, dat zal Michiel Zielstra helemaal net slim vinden. Want die komt met de schrik vrij. Michiel Zielstra dus. Straks ik nog in actie. Mooi Germ Terpstra, Reinier Overbeek en Hidde van Dam. Die we nou nog een keer krijgen. Hidde van Dam, die moet ontwerk. Die het jongen dat Reinier Overbeek 20 meter 30 springt. En let Hidde van Dam nou een PR hebben van 20 meter 32. Dus sis nooit. Dat is toch echt een knaap die altijd op een heupen kriet. De Hollandse kamp. Wel degelijk Reinier Overbeek het vuur onderskenen Lissekin. We hebben het helemaal jongen en dan weten we van Rutger Piersma dat hij op dit stuit, dat ik het zou vluchtig berekenen heb, nog steeds 8ste stiet. Dat zou dus genoeg wezen, maar een jongetje 34. Maar hij weet ik dat Arne Galema, dit ze krijgt kopje onderbied en in bloedvorm is, straks nog een poging krediet. Dus wij horen we, het zou heel slim wezen om daar toch iets bij op te leppen. Want het verschil bij hem en de nummer Zoon is maar 2 centimeter. Bouke de Jong, het namelijk een jongetje, 37. Dus die Rutger Piersma, die moet misschien nog iets tactisch hebben, net met die richt op die 21, maar meer denken van eerst maar eens bij die beste 8. Lid ik nou maar eens een paar decimeter bij die jongetje 34 op hebben. Nou, het klinkt al heel logisch en makkelijk, maar hoe is de uitvoering in de praktijk? Schutter goed uit, Rutger Piersma, Schutter heel goed uit, zo'n ze. Maar dan giet hij briek. Giet hij de wachtkamer in en weet hij eigenlijk dat Otto de Galen maar doet wat hij kwam uit, dat jongetje 34, denk ik net genoeg wezen zal. Maar goed, ik aan is maar een mees. Maar die liept wel heel makkelijk de laatste tijd, Frederik, hè? Ja, zeker. Die begint in een flow te komen. Het is krijgelijk als Rutger Piersma trouwens. De enige topklosser die meer als 1 keer won had, namelijk 4 keer. Hetzelfde geldt van Rutger Piersma. En Arne die liept lezenwijs in Boetenpost in de finale zijn eerste van het seizoen. 2062. Dat is nevens mij nog altijd zijn eerste seizoensprong. Ja, daar wilde nog heel graag in die kant uit. Want ja, en eigenlijk moet je nog verder, want ja, laten we even naar zijn persoonlijke record zien. 21-40. Eerst even de junior, Harmen Timmerarens. Nou, oh, Hidde van Dam. Ja, Hidde van Dam. Nou, die wie al pleest, want die had nieuwtje 26. Dus die zullen we straks waarom in de finale. Bij mij is je eerst even de groep senioren op. De 23e senior die in actie komt. Hiet Arne Galema, leert hier een thuiswedstrijd. En is nog net pleest. Rutger Piersma is er uitwipt, denk ik. Of die, ja, die staat op de web, hè? Ja, die zit er weer. Dat is de afstand die hij dus pakken met hen, jochetje 34. Dat is de opdracht in eerste instantie voor Arne. Nou ja, voor zo'n man met zulke kwaliteiten die de Pols zo vier in het water had, is dat een safe sprong. Ja. Hij kan eigenlijk redelijk safe 20 meter ontdekken. Maar ja, ze willen zo graag die 21 gaan. En dat is natuurlijk een ander verhaal, want dan moet de Pols toch wat verder en dan moet er heel wat meer goed gaan. Concentratie bij Arne Galema. Hij weet wat het is om hier als winnaar van de Schouwers te stappen, maar hij moet nou eerst naar die finale toe. Oeh, en dat wordt hem net. Nee hè, belangen hij net. En dat is dan toch echt een grote verrassing. Dan gaan we dadelijk maar even ons huiswerk op papier even uittekenen. En dan meestal dadelijk even oplezen welke finalisten we verwacht je mij in de volgende ronde. Nou, dat doen we, Frederik. Rien Baas bij de senioren, onderleerling 21 meter 27. Daarachter Isbrand Galen met 20 meter 56. En dan op dit stuit op de tweede positie
Erwin Timmerarens met 9 meter 81. Verder zit in de finale Nart Broosma, Bouke de Jong, Jan Terenauto, Jacco de Groot, Sietse Bokma en Rutger Piersma. Dan binnen de 8 senioren die in de finale zitten. Bij de jongens krijgen we Karsten Klarenbeek, Jurre de Jong, Erwin Leffers en Auke Jan Hilderda. En dan loopt Jurre de Jong met Santje 46 verrassend onder de leiding. Bij de junioren, daar loopt Reinier Overbeek met 20 meter 30, 4 aan kop. Een dikke meter daarachter, Hidde van Dam met Jochentje 26. Gerb Terpstra 8,27 en Michiel Sielstra met 18 meter jochentje in Iktro naar de finale. Bij de vrouwen Marit van der Wal, de beste papieren, zegt je 24. Sigrid Bokma 15,50, Femke Brouwer 15,57 en Demi Grootheden 14,70. Die springen daar straks de finale. En we beginnen met de Famkes en daar zit in de finale Hanneke Wester, Gemma van Oosterom, Berber de Vries en Sanne Boustra die het de polstak leert in het. En Berber de Vries die gitaar trots onder leiding, maar dat prachtige PR van 15 meter 16. Shabbat Sanne Boustra dan dwanken, Petje 22, wie van haar al een hele mooie sprong. Nou, zo zie ik het, maar die moet het bekepen, mooi weer het pak. Ja. Het is nou echt net meer safe springen. Het is nou echt alles of niks muziekje. En dat geldt voor iedereen. En dus ook voor deze man in de gele leiderstrui namens de PB Holland. En dat is Rian Baas. De leider in de wedstrijd met die prachtige 21-27. Maar ja, hij weet echt dat je in het verleden wel verder leert is. Hij kan lekker fruit springen. Had nou dus inclusief deze sprong nog 2 finale sprongen. En zit er nog meer in. Van de man uit Utrecht. Rian Baas, denk je er weer. Oeh, en ja, hij laat zien dat hij heel makkelijk heel heeg zit. Maar de pols die maakt wel mij naar de orenkant. En dat slag het in deze sprong net. En dus had hij nog 1 sprong oer, maar bloed 4 onder de leidingsteen. De middelste bad. Karsten Klarenbeek. Nee, die verbetert hem net. Bloed dus steen op die 16-14. En daarmee is hij de nummer 4 in de groep jongens. Berber de Vries dan bij de Famkes. Die hier natuurlijk net slim vond, denk ik, op een woorden manier. Dat Hilde van der Wij bijvoorbeeld Hanneke Westert uit de finale holden hier. Want ja, Hanneke Westert is natuurlijk toch eigenlijk 4 wij het beste Famke die we op dit stuit ontvielen hebben. Hè? En die moet het Jort de Michel letten, want zet natuurlijk zich vrij moeizaam plaats met 3 meter 20. Maar goed, hier dat was steeds in de race. En dat weet Berber de Vries ik. Nou goed, persoonlijk record is onscherp met 15 meter 16. Stuk op 15 meter 13. Ja, wat kan je dan nog meer doen? Eigenlijk net zo volle. Beziet je om er nog een schepje bovenop te doen, want het is een Famke die haar heel goed ontwikkelt. En die misschien ook wel in staat is om bijvoorbeeld die 15 heel te doorbreken. Hier hebben we haar, Berber de Vries. En het ziet er weer net onaardig uit. Ik zei de polstak op scherp. Maar het is net verder dan die 15 meter 16. Dus daarmee bloedt zij onderleiding en met zijn aanwachtje wat er verder gebeuren gaat. De middelste schors zien we dat Jurre de Jong. Ik verrassend onderleiding natuurlijk bij de jongetjes. Zien polstak zet. En dat Bronsma, daar ben we natuurlijk heel benieuwd naar, Frederik. Nou ja, dat is natuurlijk Wolderman, die in potentie een van de 3 Friesen is die ooit verder west is als die 21,5 meter. Dat is alweer Evelien. Hij was destijds Fries kampioen mee. Had ik in Burgum alles over de 21 heel west. Maar dit seizoen nog net. Dus hij moet echt uit de slof zitten. Joert, Jerre, wol hij kansa om, laten we dat net verder, om zijn titel te verdedigen.
Vliegen hier weer even mij 20 zondag genoeg voor de titel. Nou ja, dat is nou dus al 4 uur troffen. Hoe houdt de Lieskum van Nart Brandsma? Kan hij één keer exploderen? Want ja, uiteindelijk gaat het maar om één goede sprong. Zeker. En dan had er nog 2 kansen voor. Nart Brandsma, de loop liep het aardig. Kan hij die pols in de dwang houden? Hij moet er van werken, ja. Hij moet er te bot van werken. Nee, hij baalt de voest niet zo. Nee. Nee, dan blijft er dus nog één kans komen voor hem. Maar hij moet onder de bak. Nou, Jure de Jong. Ja, die zweeft natuurlijk. Die gaat zijn PR krijgt mij een meter verbeteren. Oeh, wat doet er nou? Jure de Jong. Oeh. Ja. Het is nog een beetje een ongeleid projectiel. Ja, die jongens die kennen dus in één wedstrijd samen een meter verder dan ooit. En daar jij het ik bij, hè? Precies. En ja, het wol in de gaten met de polstok Joesteerbert. Want je markeert ik ben heel weinig hoor. Maar ja, daar mag je net van verwachten dat er nog een keer... Maar goed, hij weet ik mijn Erwin Lefferts natuurlijk. Dat het er dan net is. Hij zou het net slim vinden dat Jonathan Timmer Arends er net bij zit. En hier bij de Froli dan, of bij de Famkes, Gemma van Oosterom. Maar die rijdt het net op. Zit ik behoorlijk uit haar slof zitten moeten straks in de 4e poging. Want PR is fitje meter toon of ze is nooit. En dan bij de senioren hebben we naar Roosmachine Bouke de Jong. Ja, het natuurlijk wel een PR van 20 meter zien. Maar ja, dan het baltje op 21 meter zo'n 20 light. Dan moet je ik enigszins realistisch wezen. Dat wordt een heel mooi, laten we het zo zeggen. Je kan natuurlijk zeggen van, nou ja goed, dan geven we voor zilver. Maar een sportman won natuurlijk altijd de gouden NFM-hanger. Aan de andere kant, je probeert ik naar jouw maximale vermogen van jezelf te springen. En wat dat betreft zal natuurlijk het streven voor Bouke de Jong eerst wijzen richting die 20 meter zijn eigen PR. Het is een mooie lieper. Ontwikkelt hem uitstekend. Chenoik is een mooie oor in, goede insprong. Dan weegt er natuurlijk een heel soort. Ja, en dan kun je het 4 liep met kop ondergaan. De stok niet net op derde punt. Dus voor Bouke de Jong, een weertsprong. En dan krijgen we de nou, Jan Teerde Nauta. En die is ik dan net uit wie hebt. Buiten de sector en nog een keer behoorlijk scheef met jongetje 59. Dus waar weet wat die nog kent. En Hanneke Westert, ja, liet hij het aankomen op de laatste sprong. Ze sprong dus al 16 meter 78. Een Nederlands record in Driels. Dan liep het 15 meter zegt je voor haar een hele eenvoudige opgave. Maar goed, het is ik wel een sprong die ze net samen even uit de pols helpt. Het moet al hier wel even klappen. Ik zit even te zeggen, het had ik er best het vorig. Hier de NFM, ik meerde van Wol. Bij de Famkes Jayer. En toen maar 1488. Nou, daar had ze dus het net mee gedaan gewoon. En daar komt ze. En zo dit het nou weer, matten. Hanneke Westert. Nog redelijk rjocht. Maar je kon het al zien, ze moest eigenlijk al te bot forceren om hem nog rug te krijgen. En dat gaat altijd ten koste van de klimkracht. Nou, dan op de middelste batten. Lefferts, Erwin Lefferts, die gaat vierst te hut naar de andere kant. Dus die blijft voorlopig in de wachtkamer zitten op het 4e plak. Nou, 15 meter over. 15 meter over toch nog voor Hanneke Westert. En dan is ze nog altijd tweede, want Berbe de Vries heeft 15-16. Ja. Daar blijft de spanning om de laatste sprong in de wedstrijd. En hoe vaak zeggen we net, hè? De ware kampioen, die wacht zich tot het allerlaatst. Jan Terenauta bij de topklassers. Kan die nog een keer vlammen? Jan Terenauta. Nee. Nou had er het derde punt te vlot voorbij. En ik hij mij nog één keer beziekje.
om een gooi te doen naar de haardprijs. Nou, nog gaat het hut in de finale, Hendrik. Ja, zeker. Verwachten ze nog wisselingen? Ja, zeker. Het is toch ik zo. Eigenlijk als juist hoe makkelijk had ik een wedstrijd of 15-11 springt. Als ik in het briek, dan denk ik nou, Werber, ik zou toch een beetje beginnen te willen krijgen. Dus dat verwacht ik eigenlijk nog wel bij de Famkes. Dat Hanneke wedstrijd het toch dwang niet. Ja, Erwin Lefferts. Gek is dat hij het net helemaal op een heupen heeft. Maar Auke Yildiza, die nou de poster zet, heeft natuurlijk ik dat van pogingen. Dus ik verwacht ze dat totdat we die Santje 47 nog wel een beetje scherper nemen. Ja, en bij de senioren moeten we wel realistisch zijn. Rian Baas, een van de zo'n 20, stiet natuurlijk als een huis. Maar ja, maar Jacco de Groot nog in de finale. En Sietse Bokma, Erwin Timmer Arends, Isbrand Galema. Ja, zo mooi wij. Demi Grootherre. Kan die dan nog wat forceren? Nou, ik een liefst beetje rap eruit. Net lekker uitsprong en ik vrees voor haar dat het te min is. Want zij springt bij de vrouwen en ja, dat is lang geen 16 meter. En dat betekent dat Demi Grootherre klaar is. Oh nee, dit is haar tweede sprong, sorry. Ja, dan blijft ze dus, denk ik, 14 meter 94. Dan verbetert ze haar wel een licht beetje, maar blijft ze daarmee gewoon vierde. Misschien wat fenomenen klaar. Jacco de Groot bij de senioren, maar eerst jongen we bij de jongens. Ook een Jan Yildiza. En docht hij het nou dan al? Ook een Jan Yildiza? Nee. Jacco de Groot. In zijn tweede finale sprong. Jacco de Groot, de acrobaat. Maar hij kan de pols net meer in de gereel krijgen. Oeh, daar worden de spanningen wel opbouwd, hè? Ja. Dat kent alle kanten nog goed. Nee, ze gaan natuurlijk alle eer van die ultieme sprong. Want iedereen weet, alles wat je zit hier van de meter, Frederik, hè, dan moet alles klappen. Dus dat moet ik die polstak op scherp. En dan is ik een liefst beetje godzegen de greep. En die heeft natuurlijk vaker, Jacco de Groot heeft volle vaker en die wordt een meter notering maken dan een Sietse Bokma. Een goed voor beide hield, alles moet wel kloppen. En het is een lastige afstand. Dus Rian Baas heeft wel een hele scherpe afstand zien en er is hier, ik misschien dat nog even nooit in moeten, maar net vaak hoe die van de meter die hebt in de NWM-finale natuurlijk. Hè. Dus wat dat betreft is het net altijd de beste afstand ooit is als NWM. Ja, die weer van Jacco de Groot en die stiet op 2013. Sure, dat bedoel ik, we zijn een jongen hier verder. En dat weer toen in van de meter 15. Dus er is nog nooit zo vier sprongen als jong op de NWM-finale. Dus dat heeft Rian Baas nog van elkaar. Ik denk dat het Heidenskip wat dat betreft, de organisaties is erkend, wat hebben dat mooi dienen. Qua accommodatie, alles stiet goed. En bij de vrouwen zien we nou natuurlijk naar Sigrid Bokma. Want ja, ze sprong van de wieken al 16 meter 31. En dat is wel een handje verder dan die 16 voor de maar nou het baltje oplooit. Dus kijk Sigrid Bokma dat huzarenstukje herhelling. Nou, ze zit mooi in de stad. En ze komt een heel eind. Maar het is inderdaad een feit, ze hier nog één klimslagje nodig, zat de commentator hier u verteld. En daar krijgt net weer de tijd voor, maar ze verstevigt wel haar tweede positie. Ze stond al nummer 15,59. Maar ik heb wel de indruk dat ze daar een paar decimeters bij optovert, Frederik. Ja, Sigrid die is in vorm, hè? Ja. Die kroept echt weer naar die top 3 dat aan wedstrijden. En laten we net vergeten, die had echt een PR van centimeter 8. Daar is ze ooit Nederlands kampioen bij West. Nou ja, dat je dat één keer kent, ken je het ook 2 keer. Ja. Dan zitten we even te zien naar haar broer, Sietse Bokma. Want die staat klaar bij de senioren. Sietse Bokma. Kan hij nog een keer uit de sloot zitten? Sietse Bokma, hou het rustig, hou het rustig. Oeh, en hij komt heen in een stokje. Oeh, ja, een mooie sprong. Het is nog net voorbij het baltje, maar ja, dat is wel een heel lijn, maar hij verbetert hem wel. Ja, toch enige blijdschap, want ja, min is net.
komt hij in de buurt van het tweede plakje dan misschien? Ja. Voor Oh, 2023 voor Sietse Bokma. Dan is hij voorlopig te redden. Weer. En dat weer heel aardig. Nou, de middelste batter. Michiel Zielstra. Dat is echt een jongen die nog uit de slop zit te kennen. Jongetje 81 gaat er al jet, maar dat doet er nou even net. Die mag gauw omstroepen, droege kleden en bij Warenburg. Ja. Femke Brouwer dan. Persoonlijk record 50-46. Het ze al verbeteren in 50-50. En dan weet zij ik, ja, dat zal nog wat bij opnutten. Op dit moment zit ze keurig te redden. Misschien is ze daar op zich, ik wel heel tevreden mee. Maar ik vanuit die positie natuurlijk, had je al het goede gevoel hebt van, nou, misschien zit er een bronzen en een wemhangertje in. Is het wel lekker om dan toch te proberen dat er misschien nog wat meer in zit. Want dat je 50-50 springen kan, dan kan je in ieder geval ik 50-60 springen, ligt op mij. En dat is op dit moment het zilver. De sprong die Sigrid Bokma zijn krek maken. Hier is er dus weer Femke Brouwer. Mooi hoor, hij zit weer goed in de stok. Maar dan gaat het krek niet goed. En met ze dat bekeken mooi in. Wie het pak is hier op de oorderskansen dat Germ Terpstra de polstok ontzettend is. En bij de senioren der het Erwin Timmer Arend zijn polstok stingen. Ja, dat is zijn kanon uit het Hollandse kamp. Die al regelmatig hoe de 20. En iets minder regelmatig mag ik diverse keren hoe de 21 meter weer hebt. Dus die ik zeker nog net uitschakelen is voor de titel. Maar we zeggen dan die prachtige sprong van Sietse Bok, maar ik wil, dat is 21 meter 27 wel een bloedtuin. Want behalve dat alles kloppen met, moest ik nog een keer kersenrug doorgaan. Dat weet het bij Sietse om een keer de Hennigoen naar rugs. Maar wie weet wat Erwin Timmer Arends ervan maakt. Oren is prima, insprong is mooi. En dan, wat doet die polstok? Hij stiet stil in bed, maar de polstok zei ik ga richting feesttent. In plaats van richting het zandbed. En dat besjut te wet. Ja, bij de twakamp kreeg Rutger Piersma applaus. Die stiert toen secondenlang stil, zie het helemaal bovenin. En ging toen te wetter. Om vervolgens in een sprong de een IPR te springen, maar dat weer, ja, dat weer maar een dikke 20 meter, maar was hier die de 21 al ontdekken. Ja, Germ Terpstra. Die maakt ook uit de slop zitten nou. Germ Terpstra. En dit ziet er goed uit. Germ Terpstra. En daar komt die mooie uitsprong. Oh, en dan ligt er het zien, hè. Hij gaat de concurrentie, jongen. Ja, hij maakt optie een fenomeen wat nog net te verslaan is vanzelf. Maar wat is het weer een stilist. Wat maakt het er weer een mooie wedstrijd van. En hoe vier komt het? Nog iets uit de richting. Ik ben heel benieuwd. Goed voor zijn PR, denk ik. Jongetje 38 en Safir had hij nog nooit sprong. Super. 5 centimeter BC PR. En dan ook nog uit koers. Ja, jongen, we hebben het beste nog lang net zien van dit mansje. Maar wat een stil is. Ja, heel. Nou ja, er staan meer Frieske truien kleer. Want bij de vrouwen staat kleer Marit van der Wal nog altijd de leadster van de wedstrijd. 16-24 gaat ze op haar namen. Maar ja, zij is ik Nederlands recordhoudster. En dat is 18 meter nieuwtje. Dus dat is 12 meter verder. Marit van der Wal. Oeh, nee. Te volle wegen. Bloed wel de leidster bij de vrouwen. Het zou zomaar haar tweede dagtitel of NWT kunnen worden. Achter elkaar. En had nog één kans. Nou, Isbrand Galama. Die maakt de ere van de Galama Brothers in ere houden. De nummer 2 in de wedstrijd. De nummer 2 in de wedstrijd. En... Oh, wat zit het er weer dichtbij. Hè. Ja. Ja, het hoeft echt maar één keer te lukken vanzelf.
Ja, de dreiging is er, hè. De dreiging is er volledig, Frederik. Het is schande dat het krijgt uit de derde punt niet. Want dan komt er in de buurt van die in van de zand. Ja, dan ben ik voor de tune. Maar ja, krijg wel of krijg net. Dat loopt soms heel dichtbij me toe. Reinier Overbeek, ja, die zou natuurlijk ik nog verder springen kennen dan alle senioren. Hè. Dat zou ik wel zo'n stunt van hem wezen. Dotter bij de PBH, ik regelmatig. Net dat de beurs trouwens, dat de beurs met zijn broek waren helemaal, hè? Maar die had ik voor jou een keer de 40. Ja. Nou ja, het Fries kampioenschap zou een junior dan samen de zilveren pols winnen kennen. We zijn bereid. We zouden het al, het is een fenomeen. Wat deze jongen al hier doet en kent. Hij doet het als jonkje al, hij doet het als junior en bij de senioren. Dit wordt een trein van de meterspringer ooit. Nou, dit werd hartstikke mooi. Hij loopt hem aardig terug. Met iets te volle werkje, dus die hele vierde topsprong zit er net in. Maar het klimmen, het kost hem totaal geen moeite. Het ligt bij hem soms wel dat hij omheen gliert, hè? Ja. Precies, als een eekhoorn giet er omheen. De vloek en de zucht zitten er bovenin. Prachtig. Ja, hij staat hier 2 keer op het boord. Achter die middelste batten. Het schansrecord bij de jongens van 1981 en het schansrecord van de junioren van 20,40 meter. Hij kwam er op 10 centimeter ontaan niet correct. En hij had nog een sprong te goede, dus... Ik weet hoe eergevoelig hij ook is. Ik denk dat hij dat boord achter op de schans wel even oppassen wil, Ernst. Absoluut. Dus daar hebben we nog wat van verwacht. Dat betekent echt dat we van alle deelnemers nog 1 sprong te gaan hadden. Ja. De allerlaatste finale ronde van de NWM staat op het punt van beginnen. We hebben al een mooie wedstrijd zien, we hebben al een paar hele mooie uitzitters zien, maar ik denk dat we nog wat verwachten maken. Ja, dat hopen we natuurlijk ik. En dat zou ik fantastisch wijzen dat er dan nog wat gebeurt in hier op de categorie. In ieder geval spannend, wat ik wel vind, Frederik, het is natuurlijk qua tijd. Als je een union wist, we gaan richting de tierunion, dat heb je dan vaak. En ja, de polstok en ik, ze zijn donker, ze zijn zwart. Ik kan me wel voorstellen dat bepaalde leppers dat die wat moeite krijgen om de stok te zetten. En dat is natuurlijk net zo'n goed teken. De meeste wedstrijden in augustus begin ik meestal om die Elbersal. Als je het rintje wat uit de klauwen, omdat er natuurlijk zelf van de senioren een plaats in en zelf van de junioren. Dus dan duurt de wedstrijd wat langer en dus op zich voor u is het publiek net vervelend. Maar Chris, nou wel een beetje, dus denk dat moet ik net voor een lange deur die ik voor de veiligheid natuurlijk. Hidde van Dam. Ja, dat zullen we nog vergeten, want die had zijn derde finale sprong nog te goed, hè, als enige. Nou, daar komt niks uit. In dit geval, die geleverd er Fort Albidel. Ja, het wordt let op een beetje klammig en dampig. Het zou kennen dat die stok daar een beetje kleiner van wordt. Ja, dat is wel... Ik zeg dat dit nou makkelijk te zeggen, hij mist die stok een beetje, hè, die sprong, totdat er hem net goed zegt. Want het gebeurt natuurlijk, joh, toen daar hekken de peken gebeuren, jongen, dat toen weer natuurlijk gewoon hartstikke mooi waar. Maar het kan ik tussen de eren zitten hier, hè. Dan dingen alleen maar het scherpe regenen, hoor. Dus anders dat. Nou ja, we zat je. Reinier Baas, zou wel denken, ik vind het prima. Het verschil natuurlijk tussen hem en de laatste lepper is ik toch een 20, 24 minuten. Hè? Ik bedoel, Fiat had net, want in ook het Tironion, ik denk dat Isbrand Galema, die leeft straks als laatste, dan is het dik hoe je het zien. Ja, dan is die zinnen toch bij wat meer zakken. Dus dat zijn wel dingen die mooi spelen. Maar goed, het is wat het is. Bij de Famkes stiet Sanne Boustra kleer. Daar richten we eens op die 15 meter 16 van nog steeds verrassend onder leiding Berber de Vries. Bij de jongens, ik derde verrassing, Jurre de Jong. Weet van tevoren zijn niet Jurre het NWM-kampioen. Dan hier er misschien wat meesters zijn. Daar loopt niks van. Want Jurre stiet nog wel mooi onder leiding. En daar begint Karsten Klarenbeek samen met in. En hier krijgen we eerst dus al Sanne Boustra. En wat doet Sanne? Nee, die giet te wetter. En dan zit haar Philippe avontuur er nu wat op. Hele beste prestatie, hè, Sanne Boustra, want ze zit gewoon in de top 4 hier bij de Famkes. En dat is al een prestatie op zich. Nou, de leider in de wedstrijd, Rian Baas, in zijn laatste finale sprong.
Kan hij nog een keer knallen? Kan hij nog een keer knallen? En daar gaat dit in. Oh, dit gaat nog verder. Dit gaat nog verder. Het shirt gaat uit. En hij gaat de meter van. Oh. Wat wordt dit? Wordt dit 22 meter? Dit is toch net te flitsen. Oh, wat is deze jonge man in vorm. Waar komt de meter op te staan? Hij is wel heel blijd. Ja. Ja, en ik denk... 21,69 21,69. Een nieuw schansrecord in het Heidenschip. Hij leert Bart Helmholt van het boert af en breidt de leiding uit. Goh, wat is die man in vorm. 21,69. Safir is hier in het Heidenschip nog nooit leerd. Nee. Safir is dit hier in Friesland nog net in geweest. En hij dacht het bij 2 afstanden op 1 jongen. Het is bizar, echt. En op zijn vreugdeuitbarsting hoopte ik even op die 22 meter, want zijn PR is hier in het wordt op 4 miljoen, dat het shirt doen moet. Ik denk nou, jij hebt er zelf het altijd als eerste in de gaten van ik ben verder dan ik in West ben. Maar fenomenaal. Hier het wordt, het is verder als Fries record, hè? 1 centimeter. 4 centimeter, maar het wordt verder. Friese recordhouder staat nog op een score. Ja, bliksem. Ja, Nartie is dan de enige die het misschien kent. Jongens, en ja, het werd ik zag hier een beetje pindelijk. De naam van Reinier Overbeek stiet je natuurlijk al op een bord met een scorerecordhouder. Dan komt er ook nog een naam bij voor die baas. En ik heb niks op die jongens, maar ik heb al ouder gehad dat ze gewoon ergens in het Heidenschip geboren werden of zo. Gewoon Friesen werden. Dat die Hollanders hier kan de scorerecords pakken. Jongens, dat is toch enigszins pindelijk. Maar goed, naar Broosma, Isbrand Galema, dat is toch een beetje Friese hoop in bange dagen, zullen we maar zeggen. Die moet het dan maar doen. Maar ja, fenomenaal jongens. 21 meter jongen is echt. Schitterende sprong. Ik vond haast vergeten dat bij de Famkes Berber de Vries kleert niet. Kan die er nog iets mee opleppen? Met die 15 meter 16? Dat is de vraag. Ze doet het heel makkelijk. Maar Berber die besluit maar in dat sprong. En die gaat nou gewoon de wachtkamer in en die denkt, ik ben heel benieuwd. Kom ik Jon in de kransen of moet ik tevreden wezen met zilver? Ja. En wat gaat er ter holle van deze man? Nart Bronsma. Goh. Je dan zorgen dat jouw grote concurrent het scoresrecord je verplettert. Jouw PR voorbij gaat. Wat moet je dan doen? Dan moet er wel een hele procedure gaan. Het antwoord van Nart Bronsma, de Friese recordhouder. Wat kan hij in zijn laatste finale sprong? Kan hij nog een keer? Nee, hij kan het. Hij bloedt dus steen uiteindelijk op 19 meter en 63 en is bij deze zijn NWM-titel kwijt. 5e plekje uit de commentator. Dus ja, 5e plekje uit de commentator. Nou, dat is net van komen, dat moet duidelijk wezen. Het is net slecht, want het is een zeer sterke gezelschap. Maar ja, het verschil tussen 21,69 en 19,63 is natuurlijk wel gigantisch. Daar kan je langer tussen lezen met de handen mee. Ja, precies. Dus, Nou, de middelste batter. Daar staat ik een knaap die Sabisa al een heerlijke jongen had. Djurre de Jong, dacht ik. ja. Hij had een prachtig PR-lab en kende er nog wat bij. Djurre de Jong, nee. Nee. Had een fantastische jongen. Santje 46. Dik persoonlijk record, meer dan een meter verbeteren. Maar de titel is nog net helemaal winnen. En de spanning stijgt ook bij de categorie Famkes, want daar staat Claire Gemma van Oostrom. Ja. Nou ja, daar zijn we dan iets minder bang voor, zullen we maar zeggen. Dat is misschien net terecht, maar hè, Berber zal ik denken maar een PR voor 14 meter 12. Denk ik net dat die mij meteen zeer bang giet. Maar goed, Hanneke West het natuurlijk straks ernaai. Dat is een heel oor verhaal, dus daar wordt nog wel een mooie strijd verwachten. En het goede nieuws bij de jongens is dat we daar in ieder geval een Friese NWM winnaar krijgen. Want Erwin Lefferts en Auke Jan Hilderda
die komen hier alle beide uit Friesland. En beide lid van Buitenpost, dacht ik, hè? Nee, Erwin hoor. Ze moet misschien even wachten. Nee, hier zullen we dat. Gemma van Oosterom, Kopke Ondergiet. En dan Bouke de Jong bij de topklasse. Nee, die kan hem net verbeteren. Hij eindigt op een eerste afstand van 1937. Ja, knap van hem dat hij toch bij de beste 8 weet te komen. Want ja, er waren alleen nog al 23 finalisten. Hij had prima presteerd. Maar voor het podium wie het net genoeg. Dan krijgen we dadelijk de eerste ontknoping. Want bij de Famkes wordt duidelijk wat dit hier de NFM-titel horen mij. Wordt dat heel verrassend Berber de Vries met die 50-16, dat mooie PR, of wordt dat toch Hanneke Westert? Ze kwam al heel dicht in de buurt, niet schrik met 15 Alve. Maar ja, dat is 5 centimeter te min. Zij zal toch een keer jocht oermaten en een slagje meer. Wil ze haar titel prolongeren. Ja, het is al eerst hier bij de Famkes. Ja. Zij had al een hele protte binnenhellen. Maar ik denk dat ze deze titel wel heel graag meenemen wil. Absoluut. En natuurlijk 10 keer hè, wint ze dit hier van de 18 competitiewedstrijd. Wint ze dit 10. Berber wint het draaien. Dus ja, dan word je deze pakken. Dat is duidelijk. Aan de andere kant, Schermen voor 4 heb mis ik weer. Het moet nog wel gebeuren dat het even net slagen. Dat is voor Berber natuurlijk ik weer een enorme opsteker dat ze zijn NOM-titel wist. Wij zullen even bij de middelste batten, want ook daar is de strijd doende. En Erwin Leffers van Buitenpost zou je ook een story schreeuwen kennen. Maar dan moet het nou wel slagje. Erwin Leffers. En dat slag het net. En dan kan alleen nog Auke Jan Hilda, die springt van Burgum. Alleen nog die kan dan nog een bedreiging worden voor Jurre de Jong. Maar nou eerst de focus op Hanneke Westert. Wat kan Hanneke Westert? De druk staat er volop. Het is letterlijk alles of niks. Ja, 2 sprongen tegelijk. Jan Theer Nauta en Hanneke Westert. Wat doet Hanneke Westert? Nee! En dan is de verrassing compleet. Berber de Vries wint met een persoonlijk record van 15,16 meter en ontroont Hanneke Westert. Ja, Paken zit hier vlak voor u. In de wolken, de hand op elkaar, een smile van eer tot eer en terecht. En op de eerste batten zeggen we echt dat Jan Theer de Nauta te wetter gang. Dus hij kan net meer een onvoldaan op die prijs. Ja, dat zijn de leuke dingen, hè? Dit gebeurt. Ja, dit is, ik vond het heel mooi. Ik bedoel, zuster, het hele familiegebeuren en natuurlijk prachtig. Hoyt blij, Paken blij, Beppe blij, oh ja blij. Ja, dat is mooi. Blije mensen vinden altijd mooi. En familie Westert, die zullen wel denken. Er komen dan meer grote wedstrijden, FK, NK, bij kruisfeestjes nog wel. Maar deze neemt net in Berber met jou. En let eerlijk wezen, mooie NPR. Dan heeft het ik verzinnen. En het is een prachtige afstand, 15 meter zegt je. Dus uitstekend dieren. En bij de jongens, ja, Auke Jan Hilde daar. En ons hebben we daar een hele grote verrassing met Jurre de Jong. Maar dat zou ik leuk wezen, maar Saint-Pierre. Maar goed, ik vind wel Auke Jan Hilde daar. En dat is wel een verschil, jongen, met Erwin Leffers. Auke Jan zit wel lekker in de wedstrijd. Klimt makkelijk, peken wat briek. Maar als hij nou het rechte spoor weet te houden, dan schukt het hem nog wel dwan. Het grappige is dat Saint-Pierre op dit moment de leidende afstand is. Dus hij moet een IPR springen. Spannend. Dan Jacco de Groot bij de senioren. Terwijl het net echt wel donker wordt. Ja, net alleen nog, ik heb de orders gekozen. Maar goed. Jacco de Groot. Ja, als Ian het kent, mijn Nederlands record, is hij het. De enige man over de 22 meter. Dat zal er hier haast neder gaan. Ken hij nog een keer? Nee, dat ken hij net. En dan maken we dat ik toch best wel verrassend nemen, want ja, jongetje in 50 is hij fieste. Er binnen jaren dat hij net onder de 21 presteerde. Hij moet ik ouder. Ik denk dat hij ook 5,37 is. Precies.
En hij maakt in elk geval jong Beliers aan. 2 kansen bezet. Auke Jan Jillerda bij de jongens. En bij de vrouwen Demi Grootherder. Demi Grootherder. En die had hier een heel aardige sprong, hè? Het is net oer het baltje. Maar dit weer een sprong die toch gevaarlijk eruit zegt. En ik denk dat ze met deze afstand genoegen nemen, maar toch met het 4e plakje. In deze sterke categorie vrouwen. Nou, het moment van Auke Jan Jilderda. Hage Hulder achter hem als trainer. Kan hij nog een keer vlammen? Auke Jan Jilderda. Oeh, en ik denk dat het correct hut jet. Nee. En dan hebben we er een hele verrassende winnaar. Jurre de Jong. Zontje 46 met dat fantastische persoonlijke record. Die wordt NMM kampioen bij de jongens. En hoe weet je dat weer op de NMM? Als je een persoonlijk record springt, wat krijg je dan? Ja, dan krijg je een plexiglas NFM-truienhoekje. Waar je die persoonlijke record met een NFM-grafie. Maar heel aardig. En dan ben je het een hele grote meisje die van zo'n bordje in de huis te gaan. Ja, en ik weet dat de grote frustratie is van een Jacco de Groot. Oh ja. Want die hier natuurlijk 21-22 meter sprong. Dus die springt hier nooit een persoonlijk record. Dus die had net zo'n draaihoekje tussen. En dat is een collectors item. Precies. Dus ja, voor hem is het bijzonder sneu. Maar je bent een hele grote mensen die de fameuze NFM-triangel met inscriptie hier ontvangen vanwege een PR. Ja. En dat is dan de bonusprijs. Nou, hier hebben we de kampioenen voor dus bij de famkes. Ah, mooi. Berber, even een kroepje van Beppen. Ja. Draaien sconsen nog. Sietse Bokma. Kan die nog een keer vlammen? Sietse Bokma. Nee. Had zijn best die en had de finale spannend maken met die dikke 20 meter sprong nog. Ja. Maar hij komt Joet te kwad op het Hollandse geweld. Ja, nog 2 te gaan. Erwin en Isbrand. Ja. Daar hebben we 40. Michiel, Gerb. Sigrid Bokma. Sigrid Bokma. Kan haar net verder verbeteren. 1564 budget voor haar. Ze waren de plak nog steeds, hè? Ja. Demi Grootherder kwam nog wat tot 1521. Dus ik zei als vierde dame oer die 15 meter. Dat zit natuurlijk keurig. En Sigrid Bokma komt natuurlijk net van zilver. Maar zilver was kennelijk bol met Futgeen. En zijn Femke Brouwer iets heel moois gelid. En het lijkt dat Marit van der Wal toch wel uitstevend op de gouden NMM hangen. En dat is dan een verrassing. En dat Ria Baas eventueel NMM winnaar wordt bij de senioren voor de eerste carrière is ik net echt een enorme verrassing. En natuurlijk Wat Rijken Nederlands kampioen is bij de senioren. En dit hier de eerste seizoenprestatie maken. Maar toch het maar eens even. Dan zeggen we Michiel Zielstra. Ja, die weet het ik. 20 meter 30, dat zullen we nog net iets zitten, denk ik. Hoewel dat PR van Joggetje 89 wel richting 20. 30 niet natuurlijk. Maar dan moet alles kloppen. Wel een mooie sprong, absoluut. Wel een sprong die verder is dan zijn 18 meter 19. En we zeggen dan even wat de tweede en tweede prijs binnen. Dus op dit staat Joggetje 26 op treien en Joggetje 28 van Gerb Terpstra op 2. En ik denk dat de Safir net is. Die komt op 18 meter 72. 1872 konden we nog noteren voor Michiel Zijlstra. Dus hij verbetert het nog wel qua afstand, maar net qua positie. Ja, en dan bij de vrouwen. Femke Brouwer. 1556. Een persoonlijk record. Dus ook een NMM triangel.
Maar wat zit er nou meer in? Dan gaan we eerst even naar de senior. Nee, Erwin Timmeraars. Echt een jongen die 21 meter wel in de vingers had. Komt nog een ei, hè? De hand omheeg. En Femke Brouwer verbetert haar net. En zij weet dus nu al dat zij brons wint. En dat betekent dat we echt weten dat bij de vrouwen Marit van der Wal haar titel prolongeert. Nou, Erwin Timmeraars, wat komt er op het bord? 20 meter 50. En daarmee staat hij mijn stip op het derde plak. Dan weet Isbrand Galema ook al dat hij in elk geval tweede is. Maar die had 2056 staan. Maar hij zult toch nog een gooi willen naar die haalprijs. Want het grote doel van die man, wie al het Fries record, liefst het Nederlands record, maar ook het Fries record. Ja, daar leidt dit ongeveer op, hè, een centimeter verder. Het zou wel een moment wezen. Het zou wel een moment wezen. Maar goed. Germ Terpstra, de man die juniorenwedstrijd kleur houdt. Kan die nog een keer kletsen? Germ Terpstra, correctie. Oh, hij zit daar helemaal bovenin. De smaakmaker eindigt op 1938 en is daarmee op dit stuit nog altijd de nummer 2 bij de junioren. Ja, Germ, dat moet genieten. Hè. Die hebt hem juist. Nou, ik even het Hansje even corrigeren. Nou, Isbrand, nog het. Isbrand Galema, nog 1 sprong te goede. Stiet al op het tweede plak met 2056. Ja, voor hem lijkt de lotte wel heel heeg. De te kloppen aanstaan is 21 meter 69 van Rian Baas. Wat kan Isbrand Galema? Loop is goed. Kan hij hem 1 keer stilklimmen? Dit keer krijgt de hut. Springt een geweldige wedstrijd, hè? En dat betekent dat de NMM-winnaar bij de senioren net bekend is. Rian Baas, een nice kansrecord van 21,69. Hij wint de 34e editie van de NMM. En dan staat een orenwinnaar. Ik leer ze mij nog een keer springen. Marit van der Wal. Ik haar laatste finale sprong. Marit van der Wal. Jouwt ze het nou meer glans? Ja. Ik denk dat ze haast op het bansje springt. Zij prolongeert haar titel. Bij 16 meter sprongen in de finale. En dan kun je zeggen dat je een hele goede wedstrijd verleerd hebt. Ja, dan ben je sowieso de terechte NMM-winnares. Ik bedoel, prachtige afstand. 16 jaar en zo thinking te winnen de bloemen. Nou, 16:31 betekent echt nog een verbetering. Dus dat is helemaal tip-top. En dan hebben we nog 1 sprong te gaan. En net van de minste. De man die er 2 keer op het boord staat. Het jongensrecord. Het juniorenrecord. Dat hij niet krijgt al op 10 centimeter benaderen. Komt daar een meirecord op het doek. Reinier Overbeek. Het fenomeen. Nog 1 keer. En het ziet er mooi uit. Het ziet er goed uit. Kinderen hem niet ophouden. Hij maakt er weer een showsprong van. Het zal krijgt net verder wijzen, maar wat een kampioen. Maar hij wacht even, hij was te lang, maar hij dacht even, het komt niet goed. Ik heb waarschijnlijk net een derde punt. Een beetje de indruk dat er al blij weer van nou, die titel helemaal binnen, ik weet het net. Maar ja, misschien nog ik wel bij de 20 meter, want ik zit eens te schermen. Hij heeft 4 20 meter noteringen en 2 21 meter noteringen. Dit is wel een finale, hè? Daar bekeert niks om. Maar de vrouw die 2 16 meter noteringen, dus het is wel echt een uitermate goede vierlepjoen is. Prachtige sprongen, mooie sport. Dus wat dat betreft ben je verwend, Frederik. Ja, absoluut. En we vieren het haast, maar er is nog 1 sprong te gaan. Ja. En dat is Hidde van Dam, de junior, die
als laatste nog een gooi waar mij toch nog naar die titel. Want ja, wij rekenen hier Reinier Overbeek al als winnaar. Ja, nee. En die kans is ik vrij groot. Maar Hidden van Dam had een persoonlijk record van 2032. Ja. En daarom zou dat net nog een keer kennen. Precies. Dat zou wel een daver in een verrassing zijn. Maar hij heeft in elk geval alle aandacht. Wilst wij blij binnen dat uw camera een gainknop had. Dus het liep het nog redelijk licht in beeld op televisie. Maar wij zitten behoorlijk in het shirt erin. Ja. Hidden van Dam. Wat de meesten thuis net weten is dat het hier donker is inmiddels. Maar, nou ja. Nee, het zou het wezen. Vind hem net geweldig in de wedstrijd zitten. Net in de finale tenminste. Maar goed, het giet hem dat in een moment natuurlijk. En dat het alweer klopt. En het komt er alweer uit. Ja, het zou wel een steun wezen natuurlijk. Want we gaan er alweer maar vanuit dat er dan hier ook een beetje toch wel even die NFM-titel van hem opeist. Maar goed, hij had nog wel een sprong. En jongetje 26 wie natuurlijk al een baarsprong. Nou, waar weet. Dat zou een stunt wezen. Even slowhand clapping, ook niet leuk. Dan is je Noordin prima. Het leeg in de stok. En dan giet het erop. En dan wordt dus toch de nieuwe NFM-kampioen bij de junioren. Reinier Overbeek. En we Gerrit Terpstra, heel creatief waren, maar een mooi PR van Joggetje 38. En deze Hidden van Dam en Joggetje 26. Hij liep ooit gewoon zo'n hangers hier. Neuhoes. Nou, dan hebben we een editie met prachtige lepperij, met 4 sprongen, met nieuwe kampioen, met 10 vallers. Wij zullen dadelijk nog even van jou 1 keer de 5 kampioenen nemen. Bij de Famkes gaat de titel heel verrassend naar Berbere Vries. Nee, persoonlijk record van 15 meter secties. Zij troeft Hanneke Westerbus al. Bij de vrouwen is het Marit van der Wal dit in de finale, in de laatste finale sprong, 1631 noteerde en haar titel prolongeert. Bij de jongens gaat de titel heel verrassend naar Jurre de Jong. Hij leert een nieuw persoonlijk record van centimeter 46, een meter verder als er ooit in hier en pakt hier de NFM-titel bij de jongens. Bij de junioren, de man, ja, die we vaak van tevoren al invallen, maar die het weer absoluut weer maakt. 20 meter 30 is genoeg voor zijn titelprolongatie op de NFM. En dan de senioren. Ja, daar stier je echt geen maat op Rian Baas. 2 keer maar liefst oer de 21 meter. Maar als climax de 21 meter 69. Net alleen nog een schansrecord. Ik de 4e sprong ooit maken hier in het Heidenskip. En in Friesland van dit seizoen. Hij wint de NFM-titel bij de Grutte Kanonnen. En dat betekent dat hij de topkandidaat is straks in Linschoten op het NK. Het Nederlands kampioenschap. Daar is Omroep Friesland bij een livestream. Dus kun je daar net bij wezen. Schakel je in. Voor u betekent het dat het lampje langzaam hier uitgeeft, Hendrik Murk. Wij gaan een mooie wedstrijd, jongen, hè? Ja, wij schitterende wedstrijd, jongen. Ik zou hè, 24 meter sprongen, 22 meter sprongen. 40 sprongen in Friesland maken hebben, jongen. Dus we zijn verwend. We zijn doen hier op het Heidenskip. De NFM zit erop. Wij sluiten hier aan. Wij willen u zeggen hartelijk dank voor het volgen van de stream. Wij jouwen op de Iton straks in de media waar wij binnen. De eerstvolgende grote wedstrijd die wij Shell Meijer is het FK in Weensum. 20 augustus. Graag zeggen we daar weer om. En graag ont een volgende keer. Uit de lucht.